Goedemiddag, welkom vanuit de Lemsterbij onder tropische omstandigheden. Weet je hier aanstaan om 10 minuten uur 2, als het al hier goed is, weet je zielt de ene laatste wedstrijd hier op de Lemmer en morgen is dan nog de finale dag. Maar het zou zomaar zo wezen kunnen dat van een midje de beslissing valt. Om 10 minuten uur 2, dan gaan we in principe los onder nogmaals tropische omstandigheden. De wien, ja, het houdt net oer, maar het valt echt net echt af. En naast mij zit analist Roelof Bouwmeester. Mooi dat ze weer bent, Roelof. Ja, wat vies je van de waarsomstandigheden? Ja, we zijn het juist al. Het lijkt er heel erg op. Het is sowieso heet. En de wind is wel heel matig. De wind is iets verder rechts dan juster. Dus juster zien we echt een cruiserak richting het strand. Echt een beetje dat naar het eerste, zeg maar. Nou, de oude oeren dat we weer is hij wat meer uit het eerste. En dan komt hij wat om de stad heen. Om Lemmer heen. Dat ziet er heel veelbelovend uit. Ik ben eigenlijk verrast. Ik denk, nou, dit wordt hem wel. Ik zou een hele grote voorkeur hebben voor in je kant van het cruiserak. Maar het wordt hem wel. Maar ik moet eerlijk zeggen, de laatste 10 minuutjes. Ik denk, ja, nee, mooi vriend. Maar daar onder het strand gebeurt weer wat. Dus het wordt echt een hele moeilijke midget, denk ik. Ja, voor de skippers. Ja, voor u net. Maar voor de skippers wel. Laten we even eerst klikje even jaren naar de wedstrijd. Een van de wedstrijdcommissie. Dat is Jaap Frankema. En die vertelt wat over de waarsomstandigheden. En ook over de meest ideale baan. Nou, er staat wel wind, er staat net volle wind. Maar ja, dat hebben we net in de hand. Ik hoop dat er in ieder geval nog wat bij komt. De jouwt er wel een beetje aan, dat er een beetje meer wind komt vanmiddag en dat er wat naar het oosten draait. Dat zou wel mooi zijn, want dan kunnen we op een delbaan varen. Dus dat zouden we heel mooi vinden. Dat willen de skippers zeker daar. En voor het publiek is het natuurlijk echt fantastisch. Ik vond dat we juist wel een mooie wedstrijd aan hebben. Ja, dat is aangeleerd, want we zien natuurlijk een aangeven. Want anders kan je grauw ik net van een tredje naar een vierde plekje varen. Maar als het even kan, dus op een delbaan, hè, maar de gate, waarbij het keersenwerk in tussen links en rechts de tonnen. Windkracht 2 is het nou. De verwachting is dat die wel naar 3 gaat, maar wel wat letter. Ben van doel om wat uit te stellen? Oh, zo, als er wind is, dan moet je zielen. En als er geen wind is, dan stellen we uit. Maar als er een beetje wind is, ja, dan kan er zield worden. Of het moet op sommige plekken helemaal geen wind wezen, nou, dan kunnen we wat uitstellen. Maar ja, dat is gevaarlijk, want je weet helemaal net als die wind wel komt. Dus als er zield worden kan, zielen we. Ik al is maar een hele beetje. Nou, een hele beetje is maar windkracht 2 keer zielig. Maar als het minder wordt, dat de schip maar stil is, ja, dat wordt uitgesteld. En hoop ik net uitstelt. Dat oude last of oudbrutsen, of dat hopen we net. Dat zei Jaap Frankema, hij is van de wedstrijdcommissie. Heel helder verhaal eigenlijk, Roelof. Als er wien is, wordt er zield. Bist je het er eigenlijk maar eens? Of vies je dat je soms echt gewoon wachtje moet? Nee, het verhaal is hartstikke duidelijk. Als ik een oog winst zit, dan keer zielen. En dat het echt... Vies je ook? En dat vind ik. En dat het echt net eerlijk is, zodat het echt heel licht wordt. En dat je juist een driehoekpartij en scootjes lezen echt voor de. Eigenlijk zonder optie om te bewegen. Want dan wordt de geluksfactor heel groot. Als je nergens heen kan, ga je het net meer in eigen hand. Dat is het moment dat je denk ik uitstellen moet. Maar zoals nou alles beweegt, het gaat net het, gewoon zielen. Ja. Juist hier met Songlass. Ze nou ook, ze hebben echt een vakker voor een op- en delbaan. En als het nou is, dan wordt dat hem ook. Ja, ik vind het alleen maar leuk. Wat het mooie op een delbaan, dan laat die gate bij de onderste ton is een gate. En dan hadden de skippers gewoon een keus. Ging links of ging rechts. Dus haast volle vaker dat er oren opties binnen. Ja, en dan moet je het gewoon zelf kiezen. Dan komt het toch weer een beetje op de skippers en op de adviseurs aan. In plaats van dat ze achter de corona die onderboeien ronden. Dus ja, ik vind het alleen maar mooi. Het wordt spannender. Het wordt spannender. Het publiek ook. Voor het publiek, ik snap het argument dat het wat lastiger te volgen is. Want had ze net dezelfde baan of zo, want je had 2 opties. Dus ik snap dat helemaal. Maar als je dat in je keer terug gaat en je begrijpt, ja, ze beginnen gewoon over een orenslag in het cruiserak, dan is het alleen maar leuker. Het wordt inderdaad spannender. Ja. Nou, als we nou naar het klassement joggen, dan weten we, het gaat echt tussen de Lemmer en Grauw. Het gaat tussen beide is 6,zo'n. Op het Vinkentouw zit dan nog lang waar. Maar nou is het scenario zo dat als de Lemmer voor Grauw finished, ja, dan ben ze er. Dan ben ze een heel eind. Ze binnen dan nog net helemaal. Want er binnen nog, dus er zit nog scootjes op het Vinkentouw. Dus ik hier vanmorgen al een heel stuk in de krant te lezen. Ik denk, nou, dit is hem net helemaal compleet. Want Lemmer en Grauw moeten nog wel even 4 naar voren varen. Stel dat ze 13 en 14 worden en een langwaarts hoe je winnen. En morgen hetzelfde scenario. Ja, dan is het toch de derde been, zeg maar. Of de derde die er mooi van terug gaat. Maar in principe is het er natuurlijk fantastisch voor. En ja, hebben we toch een kans dat het hier beslist wordt. Ja. Nou is het zo dat de Lemmer, de laatste keer dat zij kampioen waren, dat wie een jochentje
88. Dus dat is 34 jaar geleden. Doe mooie skipper Jelle Rijenga. Hij zei ook, Albert Visser, van, ja, hij dreamt ervan. Hoe zou het nou met hem gaan? Ja, de kampioenskriebels. Ja, ik denk, dit zijn die dagen dat je, als je hem langskomt en vragen gesteld worden, dat je zegt van, joh, we nemen het race voor race, we doen hetzelfde als wat we de hele weekend in hebben. En ondertussen denk je, het zou toch wel mooi wezen. Dus dat is het moment dat een beetje, dat speelt het natuurlijk mooi. Natuurlijk wil je winnen. En maar als je voorstellen, als het in zijn posities is, en dan kun je het winnen, maar dit waar, in thuiswetter. Ja, ik zou het wel fit dat ik skippen van de Lemmen weer wat mijn vorige scenario hier. Ja, maar hoe hoor je dan je zenuwen onder controle? Want die eerste wedstrijden op een Veenhoop, Jennewoord, natuurlijk op Grauw, dan ben je echt gespannen. Maar dan kun je altijd nog een beetje vrij uit zielen. En nou maar de vlootschouw hier 2 dagen geleden op een Lemmer. Elke die zei ik van, we beginnen van nu, dan moet winnen, zet hem op, let's go. Ja, en dat is precies het moment dat zo'n bemanning zich onderscheiden kan. Zij maakt het muilkort van. Zij komen aan bij die startlijn. Zij zeggen, welke kant van de startlijn is goed? Waar willen we starten? Wat geven we dan? Dus toch weer echt waarom naar die ene wedstrijd. Want zo is het natuurlijk wel. En elke keer dat die gedachte komt van, oh wat soort en wat. Parkeren, fiëten. Waar maakt nou net daar? Waar is de wien? Wat is het volgende vlaagje? Wat is de volgende boei? En dat je dan stap voor stap dat wamleeuwen, dan zullen we aan het einde weer uitkomen. Ja, maar kiezen dat, hè? Want we weten dat Grauw met Douwe Visser, ja, die kent dat. Die is al 3 keer op Riegen kampioen. Die weet om hoe je met die spanning omgaan moet. Voor hem is het al nee, voor Albert Visser. Ja, en daar is het helemaal gelijk. Ik denk ervaring. We zeggen wel, zielen is een ervaringssport. En aan de ene kant denk je waarom, want dat je goed zielen kent, dan kun je goed zielen. Maar als je vaker in zo'n situatie best binnen en je had het al een keer mooi maken, ja, dan kun je het krek iets makkelijker een plakje aan. Of je herkennen de zenuwen bij jezelf, dat je denkt, ja, ik ben zenuwachtig, maar het maakt er niks uit. Terwijl het de eerste keer is, ja, dan kan het wezen dat het je een beetje onvleert. Dat je denkt, ja, en nou. Ja. Maar aan de andere kant, hij is ook seksig, hè? Hij had natuurlijk wel een beetje ondervinding. Hij had zeker ondervinding, maar winnen, zeg maar, in een positie zitten om te winnen, is toch. En ik hoop dat dat op je 60 genossen is. Dat geeft een mooi maatje. Maar dat is toch even kijk wat oors. Want het is mooi praten, maar dit is het moment. Hij kan het gewoon, je het dan. Nou hebben we juist zitten weer, hè? En toen zeiden we van, ja, we moeten net te volle denken van dat je op elkaar zielen moet. Hè? Dat wie dien advies eigenlijk aan Grauw en aan de Lemmer net te volle op elkaar letten. Maar ja, we zijn nu een dag verder. Er wordt nog maar 1 dag zieltje nou op snits. Het gat is 6,zo'n punten. Wat is nou die advies? Eigenlijk hetzelfde. Misschien mag ik dat even uitlezen. De omstandigheden bepalen eigenlijk dat ik zeg dat dat net zo verstandig is. Want het is zo vrolijk. Er haast winddraaiingen. En een winddraaiing die zorgt er eigenlijk voor dat die route naar de tonnen kwarter of langer wordt. Dus dan wordt de kwartste route haar. Maar mag je voorstellen als het in je probeert te volgen. En dan haast een ideaal moment. Dat je denkt, dit is uw moment om door de wind te gaan. Want dan hebben we een kwarte route, maar dan zou je nee, doen we net. Want die chinstander doet het ik nog net. Dus we wachten nog even. En dan zie je tel letter gaat die chinstander. En dan ga je stoten omdat je denkt van, hé, mijn chinstander gaat mooi. Ben je eigenlijk 10 seconden te let. Als 10 seconden de verkeerde slag. En als dat maar vaker nog doet, ja, dan zie je het eigenlijk achteruit. Dus dan rinst in het mes van die eigen verdediging. Dus als de omstandigheden zo vrolijk binnen als dit, moet je gewoon je eigen keuzes maken. Juist, dan zien we het ook oer van, maar deze omstandigheden. Het is echt een beetje, je moet echt geluk hebben. En de omstandigheden zijn eigenlijk hetzelfde. Hè. Verwachten ze toch nou echt weer, omdat we heel vaak zien hebben, het oude dagen bij dit kampioenschap. Ik al had de Lemmer een minnenstad, ik al had Grauw een minnenstad. Ze zielen toch heel makkelijk weer naar voren daar. Ja, maar ik zou er net op rekenen. Want dat gebeurt vaak, dat is knap, dat is hartstikke knap. Ze pakken de kansen die ze krijgen, maar het is geen garantie. Dus als wij zo'nzelfde eerste tonnenronding zeggen als wat we eerst van Grauw zien hadden, ik zou weer zeggen, wedstrijd voorbij. Ze zijn eerst hartstikke goed mee voortkomen, ze hebben kansen fantastisch benut, maar als je ze net krijgt, dus ik zou dat zeker net zeggen, ik zou gewoon voorom beginnen, niks aan doen. Ja, en Langwaar, want Langwaar hier juist natuurlijk een pikstart. Dat wie geweldig. Ja, zij moeten eigenlijk wel weer hetzelfde van wat ze juist dienen. En dan maar hopen dat die oren 2 stekken vallen litten. Voor hun is het hartstikke simpel. Zij moeten gewoon doen wat ze doen, deze wedstrijd te winnen, de druk luidt bij die oren. En als je een kans krijgt, mooi, fantastisch. Is net zo, hij een mooi kampioenschap houden, maar dan ga je in het begin te volle punten lezen litten. Ja, dat is helder. En dan nog even naar die orenskoetsjes, want Jereveen ben gelijks. En maar zijn er natuurlijk nog een heel soort orenskoetsjes. Waar zielen die nou eigenlijk nog voor? Nou,
En de overwinning is natuurlijk fantastisch. En er zijn dit hier wat minder scootjes, omdat Langwarsen nodig fjouwer winnen maat die een overwinning pakken. Maar als je ziet wat dat doet met een bemanning en met zo'n volgskip en de supporters ervan, ja, daar blijf ik gewoon altijd frustreren. Ik denk dat elk scootje, hoe min dat deze weekend tot noodtijd is, als ze een overwinning pakken, dan is het gewoon een mooie dag. Hij jong feest, hartstikke leuk. Ja. Nou, een dooiwinning, laten we nog even gauw weer omzien. In 2009 doen we het er hier natuurlijk voor het laatste zieltje op Lemmer. Nee, dat is net weer. Dat weer eigenlijk juster. Maar goed, in 2009, waar woon het doen op de tweede dag op Lemmer? We schreeuwen wedstrijd 10 van de Alve in dit SKS-kampioenschap. Direct in het eerste kruisrak is het de Zuidwesthoeken die het hier voor zwierigheden zorgen, benammen voor Heerenveen. En die zal daar een soort les van ondervinden. De Zuidwesthoeken komt er heel goed uit. Want die komen als eerste om de bopperste tonnen. We hadden er weer een opendelbaan in. Het is Grauw wat er heel goed achter zit. Die docht dus mij in de voorrijn, maar Heerenveen die zakkert naar positie 12 naar die eerste route. En Heerenveen en de Lemmer, ja, dat binnen dan de nummers 1 en 2 zaten daar begon. Die verliezen dus op dit scootje. Douwe Visser van Grauw, die zielt voorin. Die is mooi vrij voor. Hier even een oerzicht van die gatebaan, die op- en delbaan. We kennen rechtsom, we kennen linksom. En het is Grauw die het heel tijd vrij kiezen kan. En het Heerenveen, dat helpt meer en meer in. Daar is de Lemmer al voorbij. En Grauw, een situatie. Ze kennen correct om die tonnen. Het is de Zuidwesthoeken wat er deun boven zit. Maar een rode vlaggen van Akkerum. Die zei dat Grauw de tonnenrekken had. Wordt het dan spannend. Hoe komt het dan? Wij hadden tonnen helemaal het rekken sinds op Grauw. Net die is op een meter lang net. Grauw, die leidt vrij voor. Het is Akkerum daarachter. En dan de strijd om de positie daarachter. Heerenveen maakt roemte aan onljouwt. Blijft dus op een positie 5 zitten. Laten we net vergeten, de Zuidwesthoeken heel mooi op treien. En iedereen van de wedstrijd is het gevocht daar. En komt eindelijk die blokte vlaggen erin. En is het de overwinning voor Grauw. De derde in dit kampioenschap. En hoe komt het dan met het protest? Gaat de vlaggen eruit of net? Ja, ze hellen de vlaggen eruit. Dan is de winst een feit. En wordt Akkerum je tweede. En de houdt Heerenveen de skeer behind. Ja, Grauw wint dus in 2009. En Lemmer, waar doe achtste? Ja, dat zullen de grif in Lemmer oorzoek denken. Maar dat scenario zullen we nou eigenlijk wel graag wel hebben. Ik denk voor de neutrale volger zou dat natuurlijk wel fantastisch zijn als dan met zo'n tussenstand mooi naar de laatste wedstrijd is. Ja. Want we willen eigenlijk een ontknoping op een snitse maar. Ja, het viel dat is het mooiste. Aan de andere kant, de enige die het winnen kan is Lemmer. En dat had ik wel weer wat, want dan had hij het eigen publiek. Dus beide verhalen zijn eigenlijk wel mooi. Ik denk dat sowieso het publiek het wel de grote winnaar worden gaat. Ja. Hoe zou het nou wezen bij de bemanning van de Lemmer? Hoe zou het nou gaan daar? Ja, dat biedt hetzelfde als de skipper. Dus ik denk dat diezelfde soort gedachten had. En elke keer dat ze denken van hoe komt dit wel goed, even met nooit denken maar hey, wat is meer rol in dit team, wat maakt wan en dat uitvoeren. En ja, ze zullen ongetwijfeld een keer ouleid worden of als ze hier langs strong in en ze worden onrazen, maar dan is het wel zaak omdat ze snel mogen parkeren. En gewoon te doen wat je ervan maakt. Ja, maar dat is natuurlijk al jarenlang coach van die zus van Marit Bouwmeester. Savi zat het laatste Olympische traject naar Tokio wie dat. Daarvoor wist ook al heel bot belutsen bij de tarrieding van Marit. Toen naar Brazilië. Ja, en dat wie een gouden medaille van zelfs. En zo nou ik alweer in het volgende traject naar de Olympische Spelen in Frankrijk. Maar wat zou dan nou die tip wezen? Wat zou zo oors altijd zeggen voor Marit in een medal race om de kop erbij te houden? Wat zijn dan de adviezen die zo juist? Ja, het is een beetje een iepen door, maar eigenlijk roepen wij al 4 jaar lang dat de medal race zo in principe de saaiste wedstrijd van je leven wezen moet. Want alles wat je doen maakt, daar gaan we tot in den treuren oefenen. Dus alle trainingen die we doen, ben richt eigenlijk op dat moment. Dus het is zo simpel om te zeggen, moeilijk om uit te voeren, door gewoon wat je altijd doet. En dat is in je. Daarom is de coachrol zo makkelijk. Dat dwan, dat is twa. En de echte kampioen kent dat. En dat geven we het chance dat dat gebeurt niet is. Dus zo is het elke keer weer voor de medal race. Chindy, zus, Marit, dit wordt een saaie race. Zwaar je daar in elk geval voor? Nou, het is net een saaie race. Maar
zie je wienrichtingen, er zijn al die variabelen, je maakt je plan, maar uiteindelijk, ja, hoe lang zielt maar het al in die laser? Hoe lang zielen deze man al op zijn scootje? Ze weten wat ze doen moeten. Het is de kunst om het te doen. Ja, we hebben nu het 10 minuten schot, Roelof. Dus nog 10 minuten en dan zit het hier te gebeuren. Maar misschien wel de beslissing hier in de Lemsterbaai. Ik jij het trouwens niet correct dat Harry Amsterdam, de adviseur van de Lemmer, die is er nog net bij. Is dat vervelend dat hij er net bij is? Nou, weet ik net, gebaseerd op de laatste paar dagen net. Want volgens mij zielen ze heel vergelijkbaar de laatste paar dagen als de eerste weken. Ik weet net hoe belangrijk zijn rol is in dat team. Ik kan me voorstellen dat het echt wel een twee-eenheid is, een skipper-adviseur. Nou, in dit geval blijkbaar net, want hij kan er vrij makkelijk bij wijzen zonder dat dat invloed had op de prestaties. Dus ik denk net dat het heel veel verschil maakt dat hij de Joert en Moon Wolf net bij is. Ja. En heel eerlijk zijn, denk ik misschien wel dat de beslissing Joert vallen kan. Want Lemmer, ja, het wordt wat je constant jaren. Dit kampioenschap is constant zielen. Nou, als er één constant zielt, dan is het de Lemmer. Minste klassering is een 8e plak. Ja, het kan haast net meer misgaan, zo'n je season van de Lemmer. Het kan haast net meer misgaan. Of is dat levensgevaarlijk om te season? Dat sowieso. Als ik nou fan van Lemmer was, zou ik heel zenuwachtig voor de televisie zitten. Maar ja, nee, gebaseerd op de laatste 2 weken had hij een hele grote kans, maar je moet het nog wel even doen. En was zo saai, mooi de kampioenskriebels, mooi de gedachten die misschien kreeg even wat afleiden. Mooi misschien wel de verleiding om Grauw wat meer in de gaten te houden en daar toch een beetje in de spagaat te komen. Maar het was zijn eigen beslissing of wat met Grauw mooi werd. Als dat soort dingen gebeuren, ja, dan voordat ze toch assist achterin. Nou ja, ik wil nog één ding weten, Roelof. Juist vreeg ik het hek, waar wint het? En toen hier stond de voorspelling dat Heerenveen het winnen zou. Die is net hier onder Lutka, die beslissing. Maar valt Joert 2 vragen? Valt Joert de beslissing? Nee, beslissing valt mooi. En waar wint het dan, Joert? Snekenpan. De Snekenpan. En de beslissing valt net. Beslissing valt net. Snekenpan, die had 2 wedstrijden min gehad. Ik ging ervan uit, ik ga geen inside information. Ik ging ervan uit dat ze juist even een gesprek hadden, een biertje gedronken hebben. Dat hoop ik al, want toen is een 14 eindigen. Dat weet ik en daarvoor weet ik. Maar ik verwacht een revanche. Ze gaan het Joert doen. Nou, dankjewel. Ons vier in deze vastkoging. Roelof, ook is de eerste nooie Eelke Dijkstrata. Ze is nooiste Eelke voor het live verslag van de wedstrijd. Die het om 10 minuten uit zetten zal. Maar misschien wel de beslissing. Misschien weten wij aan het eind van deze middag waar de kampioen is van 2022. Maar nog mooier zou vanzelfs wezen. En dat is de beslissing van Roelof. Dat we nog 1 nachtje sliepen moeten. En dat dan morgen definitief de winnaar bekend wordt op Snitsemar. Ont oer een paar minuten. Ont Alex. Snik zeg ik dat het meer gezellig is, deze droombeeld worden dan mij.
Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Welkom ik van mijn kant in de Lemsterbaai. Bij de Lemmer natuurlijk op het IJsselmar. Het is even een trechterke dit wetter naar de Lemmer. We zitten klaar voor misschien wel een beslissende wedstrijd. Maar Roelof, bouwmeester Erik naast mij, die voorzag dat het nog net besluiten wordt. Je hoort naar de hopen week op natuurlijk. Hoe meer spanning, hoe beter. Maar ook op het krek van Bob aan Roelof. En de voelde wat op onder win. Ja, en ik wat zei ze ook naar de beelden. Ze vroor het misschien ik wel weer, maar toen ik kreeg van boven kwam, toen zeg ik de wind die komt wel heel vier van links. Die is misschien wel 30 graden draait. En ik zeg alle scootjes ik de pinendkant, dus de linkerkant van de lijn op zietje. En ik dacht eigenlijk, ja, als hij er zou inlezen, dan gaan we net van start op deze manier. Want dan luidt de baan gewoon net recht in. Maar op dit moment zien we dat sommige scootjes ik kan weer een beetje het skip op zietje. Dus misschien valt het mooi en hebben we een mooie eerste cruiszak erin lezen. Sure even de scootjes alle hier manoeuvreren op de startlinie. Hieronder luidt de startkotter, het groene skip. Ik van de Wettersportvereniging Zevenwal hier uit de Lemmer. En die verhuizen het al 14 dagen mooi in alle plakken. Dus het gaat nou even zien wat er op de kotter bad. Want nevens mij gingen we al een Scott Hamatten. Lijkt het dat de start wat uitsteld is. Zo zullen we toch al een mooi wat meer wien komen. Hè? Ze krijgt wie het even heel neert. Er komt wat meer wien. We zitten de vlaggen op de achtergrond. We weten alleen net zeker dat hij uit dezelfde richting komt. Ik zie de boei nog gewoon hingen op het startskip. Dus we zitten volgens mij nog in de startprocedure. Ja, komt helemaal. We zitten nog in de startprocedure. Nou, de start is ik het spannendste. Daarom zitten wij nou ook te zien wat er gebeurt. Natuurlijk, Rolf, de start is en vooral met hele grote skippen verschrikkelijk belangrijk. Hè? Ja, we hadden juist de sjoen. De skippen die goed uit de start kwamen, die voort op stuurboord vrije wien heen. Die gaat wel heel makkelijk. En wat we tot nota sjoen hebben, wij zitten hier al een skofkop wetter. En de wien die komt een beetje om Lemmer heen. En die komt zo nou dan aan de rechterkant van Lemmer heen. En heel af en toe, net zo vaak, aan de linkerkant bij het strooien. En ik denk dat de skippers dat ik sjoen heb, want die ben ik al een skof tot in Sielnieren. En het zou mij net verbazen als ze voorkeur hebben voor die rechterkant. Als zij de wien zien kennen aan de rechterkant van Lemmer, als ze die onkomt zeggen, ja, dan ben ik er zeker van dat ze daar net aan willen. En hier zeggen we de oranje wimpel van Lemmer, de kampioens, het klassementsleider. En al haast van al het begin dat die wimpel daaronder hing, ja, dan word je er ik mooi eindigje natuurlijk. Nou, ja, we gaan nog even, hè. Het is nog, ik ben de tijd, is bij mij wat verrend wat, maar nevens mij hebben we nog 2 minuten, een liedje 2 minuten, of dikke 2 minuten voor de start. En Lemmer beziekt een gotje te creëren, maar dat is belangrijk, hè. Dat is de rondom die heen haast, als het net toch een oor opdruk wordt. Oeh, ze gaan alweer aardig dicht op de lijn. Wat zou je ervan? Kerst het al een beetje zien? Ja, dit shot hebben we nodig. We kunnen net helemaal zien waar die pin en boei luidt. Maar ik ging ervan uit dat dat bij dat boordje is. En dan is Grauw, die is duidelijk de voorste van het hele field. Ja, die mat nog wel even weer naar beneden. En juist zeggen we natuurlijk lang waar op die manier een fantastische start hebben. Die lijn echt wat aan de hege kant. Voelen een beetje oud, maken daar toch een heel soort snelheid. En kon daar mooi hun beslissende slag slaan. Misschien had Grauw wel de beelden waarom zo'n juster. Ik denk, ja, verdorie, dat weer net zo'n rare tactiek. We beginnen ervoor. Want die loopt nou op het plakje weer juster de Zwan. Lang waar. We zitten in de... Nou nee, nog 1 minuut zien. 1 minuut zien voor de lijn. Nou, ze dreuwen er en achterin. De dreuwen zal koor ik al op, hè. Dan kerst ik niks zoals meer. Nee, we zeggen dat wat ik krijg zou de wien is inderdaad wat naar links skift. Wat betekent dat? Dat betekent dat ze op bakboord een heel soort moeite hebben om op de lijn te komen. We zeggen dat Rick Lemmer en Grauw, ze varen eigenlijk al aan de wien. En ze komen maar amper over de startlinie heen. Hè. Dus de scootjes willen al hier aan de linkerkant van de lijn en het liefst op stuurboord. Want dan kun je hoe stag en dan vaar je zo naar de boventonnen. Maar het moeilijk is, hoe stuurboord heb je geen voorrang.
Dus al die boten lezen op bakboord, dan ga je voorrang. Maar het liefst, als ze linnig wezen zo'n, ja, dan zo'n stuurboord starten, want dan kun je haast terug naar de eerste tonnen toe. En we binnen haast. Ja, daar is het schot. Ze ben voort. Ja, en daar is de toeter. Ja, dat dat is betekent dus- dat er een peer te betiet binnen. Nou wordt er schoen naar de bordjes op. Je wordt al achterom schoen ter lemmer. Ben is wij te betiet. Het is nummer Snekerpan, 12. Ik denk ging ik. er even in. Het is de Snekerpan. Die voor Sissing die gewoon als eerste over de startlijn is. En eerst door de startlijn de mooi net. Dus die maakt we weer om. Zullen we nog meer borden? Want het is nou belangrijk voor het kampioenschap. Nee, het weer de snekerpan die echt heger luidt dan de rest van het veld. Ik ben er blij mee. Ik hier de versissing, ze gaan ervoor. En nou is het Lemmer die al door de wien kent. En Grauw is ik al door de wien. Dus de twee strijders voor ja. het kampioenschap lezen allebei al uw stuurboord. We zeggen Jereveen krek als Juster weer op het beste plakje van de start. Maar Juster hier ze krek wat minder wien en wint de skippen die eronder lijn. Die uiteindelijk het eerst bij de tonnen weer. Nou is het Grauw die op hetzelfde plak luidt als we Juster lang waarschuwen hadden. En, echt net onbelangrijk, Grauw luidt boven de zuil van Lemmer. Het is Grauw en Lemmer die al vrij uitzielen kennen. Het zou het nog niet dat ze hoe ze eruit komen. Want met alle wienskiftingen zal het een hele bijzondere wedstrijd worden. Maar ja, als je al stuurboord voet kennen, net hindert worden toch een oor, dan heb je al een groot voordeel, hè? Ja, en ik vind het wel knap, hè? Want we praten hier over het kampioenschap, we praten over het druk. We zeggen zo'n man zenuwachtig wezen, zo'n ze drega. En wat zeggen we? De twaskoetsjes die vrij zielen, goede wien hebben, op zat het nou lieken een hele goede start hebben, dan ben je wel terecht in de strijd voor het kampioenschap. Ja, en we nemen het maar weer even op. Lemmer, koprenner in het klassement. Mooi 6,1 punten voorsprong op Douwe Visser van Grauw. Voor u is het Joert heel makkelijke rekening als Lemmer voor Grauw eindigt. Want dan is Lemmer gewoon kampioen, Joert. Als hij erachter zit, dan blijft het nog spannend. Er is nog één heel lietse escape voor Grauw. Als ze achter de Lemmer eindigen, dan moet ze beide trekje en viertje eindigen. Want dan wordt het minste resultaat van Lemmer weer minder. Maar dat is een theoretische berekening. Maar ja, het kan gebeuren. Het kan gebeuren en dat is de theoretische berekening ten opzichte van Grauw. Maar mocht het nou zo wezen dat Lemmer en Grauw allebei de Joert trekje en viertje worden. En een lang waard zo weer hetzelfde van wat ze de oude dagen doen en winnen. Ja, dan hebben we nog steeds die tredde hoen Ja. die het eigen houdt op die kampioensbeker op het eind van de weekend. Maar Langwaar is heel min starten. We hebben hem nog net, maar ze krijgt onder alle tuigen. Ziet hij net op de lijn zoals hij ontnota zield had. Nee, ik zeg hem wel hoe stuurboord lezen. We zeggen hem nou achter Grauw. Ja. Dus je wel jouwt in dezelfde lijn en Langwaar luidt er ik. Maar mooi volle minder wind. Sowieso, als we nou over de baai zeggen, ziet het er wel heel licht uit. Ja, dit is een heel weinig wien. En nou is het de grote vraag, want die wien die gaat een beetje waarom komen. Maar komt die van oude stroomrichting, dus komt die linksom Lemmer heen? Of komt er naar je wien, die straks een beetje tan hem gaat, komt die onder de rechterkant van Lemmer? En als die wien onder de rechterkant van Lemmer langskomt, nou, dan kun je deze twee opschrijven. Dan hebben we Lemmer en Grauw allebei ervoorheen. Mocht dat net zo wezen, en dan wordt het wel een heel spannend scenario voor u. Want dan komen die scootjes die er nou net zo best uit joggen bij het stroom, die komen dan naar voren. We wachten het maar rustig aan, want het is spannend in het klassement, maar je traag op het wetter. Het is wel Lemmer dat nou een beetje meer gong had als Grauw. En Ja. ze lezen nou hoe stuurboord. Ze hebben, het gaat het groot genoeg om vrij te draaien. Hè? Ik bedoel, het Grauw leidt heger. En hier komt de gonger aardig in. Dat zo betekent als Lemmer straks door de wien gaat, dat hij waarschijnlijk Grauw al dwingt om door de wien te matten. Ja, en ik heb het idee dat ze hier een beetje deel houden moeten. Dat Lemmer hem steeds meer op de kop krijgt. En dat zo betjutten als ze door de wien gaan, dat ze hem goed had. Tegelijkertijd, en dat zien we nou mooi in dit oerzicht, gaan ze daar bij het stroom gewoon een hele oren wienrichting. En dat mag misschien even uitlezen, maar dat kan dus, omdat het zo lokaal is en zo vlagerig is, ga je soms op het ene plak van de baai een orenwienrichting. Krijg je het 10 en 15 graden oors, dan aan de orenkant van de baai. En dat we nou het Jennewoordse scootje zeggen, dan zien we weer de donkere plak waar we het juist doorheen. Ja, die maak je een meters. En de scootjes die dat net hebben, ja, dan gaat het zo hut, dan binnen verschillend zo snel maken. Dus werk ze krijgt toch, nou Lemmer en Grauw schreeuwen ze maar op. Ja, als het zo variabel wordt, dan wordt het nog een heel einde naar de eerste tonnen.
Daar gaat Langwaar of krijgt hij hem gewoon heel min op een kop? Hij Ja, die krijgt krijgt hem hem echt even even heel heel min. min. Ja, zo zei ze, je trode wien. Nou, een mooi oorzicht. Dan zorg ik eens even. Lemmer, die gaat er toch aardig van terug. Lemmer gaat er aardig van terug. En de grote vraag is... Grauw is al trode wien. Ja, Grauw gaat Grauw door de gaat wien. trode wien. En horen ze dan die wien die ze nou hebben? Want nu ziet de hoek van Grauw er hartstikke mooi uit. Horen ze die lang genoeg? En nou zie ik dat Lemmer. Ja, we zien hem even net. Maar nou gaat ik die- Lemmer trode wien. Dus ze zielen wel degelijk op elkaar. En ze hebben wel een mooi windje. Ja. Ze hebben wel een mooi windje. En het is dan de vraag wat ze op elkaar zielen. Ze lezen ongetwijfeld bij elkaar. Ja, en dit zit er wel sterk uit, Dit hè? zit er best uit. Want ja, verzin is net, jongens. Het is Lemmer die nog geen die-oorwinning had. Hè. Ik heel bijzonder. En als de wien die ze nou hebben, dus dat is inderdaad de wien die rechts om de stad heen gekomen is. En we zeggen direct, ze varen een volle betere hoek dan dat we op het moment van starten hier. Als zij deze wien horen, dan luidt Lemmer mooi gotje voor bij de eerste boppetonnen. Is dan gelijk al die hele spanning in één keer uit de wedstrijd. Maar dat ken je net zeggen. Maar een eerste win, je kan hem nou heel mooi krijgen. En in het tweede rak kan hij totaal overwijzen. Hè? Ja, daar is het helemaal gelijk in. Ik ben iets te enthousiast en iets te voorbarig misschien. En dat soort voorspellingen, daar krijg je natuurlijk oeren weer hartstikke spiet van. Maar op dit moment had Lemmer het heel knap dien. We zijn de spanningstje erop. Ze hadden de beste start van het veld. Keen oerstag. Vaar als eerste de naaie win in. Ja, en Master Shen, als dit volhoudt, dan dit is een veld. Het lijkt alsof ze al 3 rondjes bezig zijn. Zo binnen het verschil. Ja, ze krijgen hier nog volle minder. Ja, en we gaan nou even een beeld van de scootjes die de linkerkant opzocht had. Gemaal, zeg maar. Want de meesten die daar zitten, de scootjes die daar zitten, die hebben op dit moment een heel min moment. Die zullen een keer op dek slaan. Want dit zit er gewoon heel sterk uit Lemmer en ik het grauwste scootje lezen. Maar toch, in je stukje, was toch wel juist, is Lemmer zielt gewoon wel heel hut bij Grauw waaien. Want ik bedoel, Grauw laai heger en wie wat jij ervoor. Maar Lemmer is op pure snelheid. Die onderwijs naar de bopperste ton. Ja, Lemmer had een hele goede snelheid, maar ze gaan natuurlijk want ze lijn wel leger, maar ze lijn wel iets voor. Dus ze winnen wel jeder bij dat gat waar die naar je wien waai komt. Dus dat geldt ik voor de meesten thuis. Je moet het zo voorstellen, die wien die wordt een beetje versneld om de stad heen. En zo nou, dan komt er gewoon wat extra snelle wien waai. Ja, en daar ziet Lemmer als eerste in nou. Ja, de Lemmer, die stel als ik nog wat mooier krijgt, is al onderwijs naar de eerste bopperste ton. Maar hij zal nog of een liedslagje maatje. Daar zullen we de gate lezen voor de duidelijkheid. Hier moet ik al in de voorbeschouwing zijn, maar we zien weer de op- en delbaan. Dat budget boei in, die luidt er wat terug. Ze maakt straks nog een liedsteekje omheen. Wien komt ik even wat minder. Ja, dus de boei die we nu rechts van Grauw zeggen, dat is net de eerste nee. tonne, maar dat is de spreader. Dus rechts in beeld en die zien we nou. Daarachter lezen. Daar luidt de tonne maar de gele bovenkant, daar gaan we eerst omheen. En dan gaan we naar de spreader, die daar krek links van luidt. Maar Grauw had de gang er weer aardig in. Hoe komen deze twee bij de ton? Want dit wordt nog een gevjocht natuurlijk. Dat is natuurlijk wat ik prachtig mooi natuurlijk. Hè? Dat ze gewoon 1 en 2. Absoluut. En dat Grauw natuurlijk nog onvallen kan. Grauw die krijgt hem nou. Ja, die gaat door de wien. Grauw gaat door de wien. En Lemmer gaat voor het mooi. Dus die zullen allebei, dan ze nog een slagje mooitje. Maar die zit... Of krijgt Lemmer hem nou zo goed dat ze net hoeven? Nee, die sturen hem terug. Die gaan ik door de wien. Maar die wil hem natuurlijk er even boven houden. Ja, want ik zou krijgen in de voorbeschouwing, je kan net al te bot op een oor zielen. Want dan ben je altijd te let, dan reageer je altijd te let. Maar dit soort momentjes, ja, dan helpt het natuurlijk wel even om hem rug boppen de cheststanden te draaien. Dan had hij gewoon even wat minder wien. Hier zeggen we nou heel mooi. Lemmer heel traag. Bob het orenscootje draaien. En het orenscootje is Grauw. Zien grote rivaal dit kampioenschap. Maar voor eerst luidt Lemmer op kampioenskoers. En dan joe het al. Maar ze zitten nog. Ze zijn dichter bij elkaar komen dan het eerst lieken. Hoe zou het nou wezen maar de zenuwen bij Lemmer? Dat je virtueel kampioen bent. En we binnen maar, wat is het, een minuutje of nu nog de gong. En je moet nog 2 uur. En ja, het wordt spannend. En nou even Shen. Ja, Lemmer, ja, het gatje is groot genoeg. Is het groot genoeg om ik te draaien. Want Grauw luidt een beetje heger.
Ken Lemmer voor Grauw draaien straks. Is die afstand groot genoeg? Ja, en dwaai je het aan om een protestsituatie op te zieken. Of zeg je van nou, ik neem het zeker voor het onzekere. Nou, eens even zien tussen Lemmer en Grauw. Ken Lemmer al Trodewien. Ze hebben wat meer gong. Door is het ongen. Door is het ongen. Ze zien hem rom, hè? Ze zien hem wat rom. Ze zien hem op gong. Ja, dit is is nog een... Maar Lemmer doet het. Lemmer doet het. Ze is geen Trodewien. Ja, en dat ken. En dat ken. Tenminste, dat vinden wij. Grauw stekt hem op. Maar die stekt hem er... Nee, hij houdt hem in de wien. Hij houdt hem in de wien. Hij wil me bijkomen, maar nee. Dit zo mooi is, ik weet niet wat voor de Lemsters. En je verliest Grauw ook een beetje hechten en snelheid. Maar je zorgt je dat er nog een heel soort in de wedstrijd zit te kennen. Hè? Zo traag als het gaat en zo moeilijk als je draaien kennen. Ja, deze wedstrijd is nog lang net voorbij. Maar de eerste slag is wel slaan door deze twee man. Het verschil is heel groot in het veld. Het is ontzettend 4 uitelkollutsen. We zijn heel benieuwd hoe het straks in de middenmoot, als dat nog een beetje dicht bij elkaar zit. Maar deze twee, Thierry en mooi, volgens mij zeg ik wat, Soin en Ljout. Ja, laten we even zien. Want natuurlijk Lemmer Grauw, daar letten we het op. Maar het is inderdaad, ik wil het zijn en ik wil Ljout. Wat er juster ik al een hele knap tweede plakje zield had. Die gaat nou Trodewien. Ja, en het weer een mooi commentaar is juist van de skipper van Ljout. Die zei het, we konden die man van Langwaar eigenlijk wel bijhouden. Maar in het tweede rakje, ja, toen gokten we er even op. En zou ik eigenlijk net wel matten. Nou, als hij die les van Juster mooi neemt, die gokjes achterwege liet en gewoon de beste beslissingen maakt. Ja, dan doen ze mooi voor de dooiwinning, Joert. En je met Grauw natuurlijk, ik nog rekening mee houden. Hij had ik nog strijders achter hem. Het is, God is net zo grut. En ze hebben heel weinig winnen in Oost-Jurwe. Dus Lemmer en Grauw. De zaal had ze wel vol, maar shit, net zo bot op. Dus het werd wel zo'n speeltje van de kind voor alles gebeuren de hele middag. Ja, hier zitten we echt onder de wal. Hè. Dus we zitten nu op de rechterkantje op de achtergrond die gebouwen. Ja, de wind die kan net terug zijn gebouw heen. Hè. Dus daar ontstaat gewoon een leiden. En ik al ben je een oudje daarvan mooi. Die leiden die gaat nog best via terug. Die werken nog best via terug op het wetter. Dus het zou samen zijn wijze kunnen dat we hier wat minder wien hebben. En onderin de baai, straks bij de gate, dat we daar weer wat meer wien hebben. En ik Huzum is er weer knap bij. Wat zijn is wat in de versukkeling rekken. Maar Huzum draait hem als vierde om de bovenste tonnen heen. Die ziet toch ik een hele mooie serie de laatste dagen. Maar de Zuidwesthoeken komt er nog weer aan. Die lezen al hier op bakboord. Ik wil wat zijn. Juster, Zuidwesthoeken. Ik al knap starten. Zakken wel. Oh, dat wel eens. Ja, dat is toch een beetje de lijn van het scootje uit Starem. Ja, ze waarschijnlijk graag wat meer wien hebben voor de ouderen 2 weken. Maar ja, je krijgt wat je krijgt. En dan moeten we het met deze omstandigheden doen. Wat zijn? Ik krijg hem haast net door de wien. Schum maar even. De fokkenist die hing het er helemaal aan om de fokbak te houden. Ja, dat lijkt het haast trapezewerk. Maar het is gewoon een beetje wien contra in die fok te krijgen. Dat die wien de kop van het scootje omdrukt. Hè. Want die massa die beweegt moeilijk als er heel iets beetje gong is zit. Ja, deze scootjes hebben ook gong. Dus je nou het verschil. Hè? Dus inderdaad, wat zijn moest ze krijgen trodden wien. Want we zijn, die lezen er mooi bij. Maar ze moesten trodden wien op het moment dat er helemaal geen wien weer. En in één keer een hele grote wienbaan. En in één keer een hele grote wienbaan. En dan we zitten nooit bij de voorsten. En in één keer gaat het hut. Wat nou even, wat gebeurt er met de Lemmer en Ljout? Dit is Lemmer nooit helemaal deer. Ljout die speert voor u. Dit is toch jaren hier voor waskoken. Het is ongelooflijk. Het is Lemmer nooit helemaal voor deer. Die krijgt nou pas de wien, maar volle letter dan die oren. En Grauw David eronder terug. Het is Ljout dat eronder terug David. En hier bij Huzum er ik nog bij. Ja. Ja, en dan heb je zo'n fantastisch eerste cruiszakje hield. En dan komt er in je wienbaan van achter voor de wien. En dan kun je net opnieuw beginnen. Ze lezen er natuurlijk nog hartstikke mooi voor. Maar dit soort dingen kunnen we verwachten, Joert. Dit soort dingen kunnen we verwachten. We zorgen het nou ik op dit oer. Ja, je zit in één keer volle meer wien. En als dat maar vaker nog gebeurt en het verhoort een beetje. En dit is precies de reden waarom dat het zo ongelooflijk moeilijk is om op een oor te zielen. Want er hoeft maar dit te gebeuren. En de wedstrijd is weer hier. En nou luidt Lemmer
waarschijnlijk net op het plakje waar hij graag de tonnen ronde wil. Hè? Want de slag zeggen we toch iedere keer dat hij nooit de vaargeul weer. En hij wordt nou dwongen, omdat al deze fjouwersgoedjes op mijn rij liggen, om straks eerst de slag nooit gemaald te maken. Ja, dus is het terecht dat ze op deze manier bij de gate aankomen. Ja, dan in de regels staat natuurlijk dat je kiezen mag welke kant je ronde willen. Maar het zou wel heel onhandig wezen van Lemmer als ze dan eerst bij die achterste trein aansluiten. Dus je wordt inderdaad min of meer, ja, ze werden inderdaad dwongen om die oren te nemen. Ja, voor Sissingen binnen haast net het waan voor jou. Het leek het zo mooi dat Lemmer als eerste om de bopperste tonnen kwam. Dat dient ik. En dat het god aardig grut lieken, maar dat verdwijnt maar een grote vlaag als snier voor de zinnen. En het is voor mij even een mooi moment om even de wielse Jenne Woord en Langwar en er zijn nog een aantal scootjes die om de bopperste tonnen heen matten. Het veld luidt al heel dal uit elkaar, hè? Ja, dat krijg je maar deze wienverschil. Dat een scootje vol wien had en een oren net. Ja, dan had je in no time een 100 meter verschil. En zou je juist zeggen dat tussen de nummer 1 en de nummer 2. Nou zien we dat net. Nou zien we dat eigenlijk tussen de nummer 4 en de nummer 6 een beetje. Dat die eerste 4 die had die hudde wienvlaag gewoon. En die nummer 6 die wat zijn, die had daar even stil bij de bopperste tonnen. Maar echt voor Lemmer, hè, want dit gebeurt. Maar je kun je net zo vol aan het wan. Dus het is noodzaak voor hun om rustig te blijven. Ze zeggen, we weer inhellen. Maar boet nu een schuld, we doen niks fout. We gaan nog steeds goed zield. We blijven de goede keuzes maken. En dan moet je ervan uitgaan dat je uiteindelijk beloond wordt voor de goede keuzes die je maakt. Want ik Lemmer had de wien te pakken krijgen. Mooi grauw en ljouwert. En je gaat het dan in één keer weer hut voor de wien. En je gaat het hut voor de wien. En we gaan nou even geen beeld van de scootjes bij de bopperste tonnen. Maar het zou samen kunnen dat ze daar volle minder wien hebben. En dan gewoon nog heel langzaam varen. En nou is het voor Joert is het ook wel interessant om even te zien wat lang waar nooit waan kennen. Want we hadden ze nou 4 keer op rij als eerste eigenlijk. Of 3 keer op rij. Maar vaak voorom beginnen jongen. Kiezen nou ik van zo'n grote achterstand. Eigenlijk wat we juist jongen hadden bij Grauw en Lemmer. Kiezen dit repareren en we mooi wel aan het einde van de wedstrijd. Ja, want Langwar is correct om de bopperste tonnen heen. En leidt op het stuit op een halfde plak. Dus ja, dat kan nog even beter. Maar we hebben van de week ik vaker zien dat er een heel soort wisselingen mogelijk binnen in de street. Hier hebben we nog meer achter de achterhoede. Dit zijn de lijsten die om de tonnen heen beginnen. Alleen de hele mannen zitten nog achter. Jouweren en Drachten. En ja, Langwar leidt hier voor deze 2. Die leidt voor dit groepje. Maar dat moet toch een hele eind zield worden. Ja, en hier zien we gewoon de klassementsleiders. Hè? Ja. Gebroedelijk naast elkaar zou bijna zeggen. Maar hier gaat het erom. Grauw, Lemmer, Ljouwert en dan zit hiervoor nog Huzum die in nog mooiere positie zit. Ja, Huzum die leidt krek wat meer links. Dat we voor de windjurgen die leidt krek wat meer aan de linkerkant van deze skip. Die lieken krek even iets minder wind te hebben. Maar ja, we hadden als jongen, het is zo plaatselijk, het is zo lokaal. En we zien nou ik het zelf van Grauw. Ja, En Ljouwert valt ik helemaal stil. het hè? is Ja. net zo heel volle meer. Dus er hoeft maar dit te gebeuren. En voor de wien, we hadden juist er even doorheen. Voor de wien, de nieuwe wien, de extra wien, die komt van achteren. Dus dan lees je vooraan, hartstikke mooi. Maar dan komt die wien nou vanuit het stroom. En dan bent de achterste die hem eerst krijgen. Grauw, die gijpt. En die wil heel graag naar die oren tonnen willen. Die strijdt nog voor alles wat er is. En shirt een mooie wienvlaag waarschijnlijk. Dat hij wat hegen naar de bakbootgate tonnen kent. Ja, wat ze wil doen, wij kennen net helemaal goed zien hoe vier het nog is naar de gate. Maar Grauw gijpt wel naar stuurboord. Dus mochten Ljout en Grauw nog bij elkaar in de buurt komen, dan moet ze wel vrij blijven van het Ljouterscootje wat uw bakboord leidt. Maar we zien echt bij Ljout al activiteit aan boord. Dus blijkbaar is de wien wat draait en is het gunstiger om uw stuurboord te lezen. Of ze moet je zich ook leren voor de ronding van de gate, dat zou ik heel goed kennen. Het lijkt dat de wien weer heel dal van de orenkant komt. Want hier Sjurwik Huzum die nou gijpt en nog krekt boord om boord met Ljouwert zit. Dus die mooi straks zijn favoriete tonnetjes. En dat zal waarschijnlijk hier de bakboeton voor hem wezen. Want we hebben ze krekt, jongen. De slag die Lemmer makken
Vanuit de start wij naar de dik, naar de dikta, naar de polderta, zeg maar. Die pakte 4 wij het best uit. En Lemmer, ja, die zakt het wat achter Grauw. Grauw kan ik gewoon zijn eigen route kiezen. Grauw liep het inderdaad vrij voor Lemmer te lezen. Dus die hoeft hier rond te Tian bij die tonnen. Dus die kunnen eigenlijk zelf kiezen welke gates ze willen. Maar als ze kiezen voor de linkergate, dan moet ze wel achter ons sluiten bij Ljout en Huzum. Want die liet je er nog wel aan de binnenkant tussen te lezen. Ja, hier zie je het goed, hè. De gate is eigenlijk best wel breed. En de scootjes mogen hier kiezen om welke ze gaan. Nou, Huzum gaat hier voor de onderste in beeld. Grauw zal voor de boppers te gaan. Lemmer zal er waarschijnlijk achteraan gaan. Of zullen ze hier al kiezen om een orenroute op te zieken als Grauw. Wat vind je er nou van dat die gate zo verschrikkelijk breed is? Ik bedoel, hij kent ik wel wat liedster. Ja, het is een beetje dubbelop. Als je hem heel snel maakt, dan wordt het heel gevaarlijk. Want dan komen alle scootjes bij elkaar. En dan wordt het misschien heel rommelig. Nou is het wel heel bepalend. Want we hebben juist te zeggen dat alle scootjes achter elkaar aan gaan om dezelfde tonnen heen. Dus dan is ze eigenlijk achter elkaar aan het zien. Hier zijn nou voort uit elkaar. Ik denk dat de gate al zo'n 80 tot 100 meter breed is. Als we nou nog 30 seconden door een verschillende boeg zielen, dan zijn beide scootjes 200 meter bij elkaar waai. Ja, dan kan er van alles gebeuren. Want we gaan krekkels jongen dat de wien aan de ene kant heel oors is dan de wien aan de andere kant. Dus voor Grauw en Lemmer, die zit nou in een orenwien, denk ik, dan Ljout en Huzum. En het zijn Grauw en Lemmer die dezelfde tonnen kiezen. En Lemmer kan hem correct een beetje heger onsturen als Grauw. Had hij dan genoeg gong om de boppen te blijven of had hij les van zijn wien en zakken hij erachteruit. Maar hij houdt gewoon Grauw in de gaten. Het is Huzum en Ljout, nou heel mooi te zien. Die hier onderin beeld, eerste slag naar de poldermaatje. En de Zuidwesthoeken, die zit er weer heel mooi tussen. Ja, en die mag kiezen wat hij denkt dat het beste is. En die denkt, nou, die klassementleider, die gaat op die tonnen, laat mij die maar volgen. Soms moet je dat wel, hè. Het klinkt misschien hartstikke raar, maar als je het zelf even net witte, en ik weet niet dat dat nou het geval is, maar als je het zelf even net witte en je de hele vloot door een boeg varen, die gaan alle naar de Walta, dan zou ik zeggen, ze varen maar mooi achterom, want de kans dat tredje man het verkeerd, hij is net zo gerut. Dus bij je echte twijfel, ga maar mooi de meerderheid mooi. Totdat je het moment krijgt van ja, maar nou zie ik het wel, nou weet ik het weer. En dan ga je weer voor je eigen beslissingen. En je zullen we wat zijn voorbij, Skarlin. Waar we nog net zo volle neemt haar Hewitt, en die nog net in de top zitten. Dat ben de gebroeders Brouwer. Toch, mooi Harmen, dit hier vooral de smaakmaker van het kampioenschap. Mooi al 4 winningen. Ja, die moeten dit hier dus Tjimmerko varen. En ja, hoe ziet ze als zijn broer Harmen aan hoe die zielt? Ja, dus ik vol respect en bewondering naar. Ik heb het ook al vaak gezegd, ik weet wat die ervoor doet. En maar de ploeg. En hoe vol die ervoor gaat. Maar het is gewoon een beetje hetzelfde wat wij toen mooi maken. Hij wint aan 4 wedstrijden, wij 2. We waren 2 in het eindklassement. Hoe komt je, zeg maar, dan op een gegeven moment? Hey, je ziet maar een vrije holle. En je ziet eigenlijk net naar het klassement, zijn eerste hier net. En dan hoe komt het je gewoon? En dat wie bij u zeker een beetje zo het geval. Dus, maar dat zijn de mooiste momenten als skipper en bemanning, om dat samen uit te maken. Dat is het mooie van het zien. Dat je lekker vrij bent in de holle en dat het je hoe komt. Ja, dat vind je nooit weg. En dat wie toen niks zijn. Dat herken ik nooit heel erg in wat ze maar lang waren nou doen. Dus ja, dat kan net wel eens een fantastisch gevoel wezen. Ja. Wat ziet ze eigenlijk zei, Harmen, is dat ze er verschrikkelijk van genieten mast. Want volgend jaar is er heel oors, dan luidt er volle meer druk op. Nou ja, misschien. Ik weet het net. Ja, want dan verwacht je meestal weer een heel soort. Ja, dat klopt. Nou ja, goed. Ik verwacht een heel soort van u's. Tenminste, daar hoop je op. En je weet hoe het rent en je weet ongeveer waar je stenen. Dus dan word je het chinlitten. Druk is een groot woord zoals dit hier. Maar wat ziet ze zo, de hol leeg, dat klopt wel een beetje. Maar is 2 weken verret wel energie. Hè? Het is wel het eerste hier en van die zal ik dingen ompakken op een of andere manier. Maar wat is dan het verschil? Want Orien zielst elke keer mooi, net als skipper. Nou voor het eerst dus als skipper. Waarom
Fret dit meer energie? Ja, weet ik net. De meesten loeken je. En het klinkt wat raar, maar je kan eigenlijk net normaal hoe stritten. Want iedereen zit on je te tieskien. En dat doe je zelf, want je gaat zelf even op paard. Maar soms hebben we wel eens van, nou ja, even mijn thuis blowen. Maar ja, dat wil ik niet altijd, want je wil ik even gezellig iets meenemen natuurlijk. Maar dat is wel iets wat energie kost, ja. Ja, dat ervaart ziet ik wel, nevens mij. Ja, zeker. Absoluut. Dat En Dook is er nog minder oren harmen, nevens mij. Ik kan het net zo goed doen, nee. En ja, dat is wel zo, ja. Dat is, ik heb er net zoveel aan mij. Maar ja, ik ben maar 14 scootje, 14 skippers. Je ging om 14 dagen in de belangstelling. Volle bak in de belangstelling. En ja, dan heb je dat gewoon. En je moet het maar, je neemt het op een Cape Tas, zeg maar. Maar dan is 14 dagen wel lang, elke dag weer, zeg maar. Ja. En soms, het is ook wel eens even lekker om van het skip af, van het valskip. Dus je wil ik wel eens even naar Dwarepien. Of even een joentje ergens wat eten. Ja, zeg je dat dan, maar het jet erbij. Alleen nog, het klopt wel wat saai. Ik denk dat, ik heb er net zo heel veel aan mij. Nee. Ze hadden er net zo heel soort mooi het in een belangstelling staan. Nou, dat staan ze goed beide, ik net. We maken maar eens even een tussenklassementje op. Wils Lemmer Grauw helemaal in de gaten houdt. En de oren twee koprinders. Dat ben Huzum. En ja, het is in het onderwijsrek een beetje moeilijk te zien wie in de Huzum en Ljouwert 1 en 2 bij de ene gate-tonnen. En Grauw en Lemmer 3 en 4 bij de oren-gate-tonnen. Maar dat ken ik zo wat om elkaar heen, want het loopt dicht bij elkaar. Daar vlak achter, daar zie je het Starem, de Zuidwesthoeken. Heel mooi op 5e plakje. Sais wordt zijn. Die zal ik dan wel eens een mooie dag. Een overwinning zit net weer. Misschien dat denk ik nog net zeggen, maar mooi in de top Sais, al prachtig. Op nummer 6 zit Akrum. Dan krijgen we Jerem krijgt Sietse Brouwer van het Vingen op nummer 8. Op nummer 9 Snits. En op nummer 10 Jennewoord. Daar wil het ik net meer mooi na het protest en de valse start bij Elehuizen. En op nummer 11 Drachten. Op nummer 12 De Jouwer. Ja, en daar hebben we pas nummer 13 Langwaar Harmen Brouwer. En heel dal achterom, dat is nummer 14 De Hele Mannen. Daar stond er tussen even het beeldje. Wat gebeurt er in de wedstrijd? Ja, wat we zeggen is, sterker nog, ik ga van dat interviewtje die 2 minuten even gebruik maken om snel even naar boven te rennen, om even hoe de markt te zien. Toch even een gevoel krijgen voor hoe de baai eruit ziet. En we zien het weer heel licht. En ik dacht, ik ben benieuwd aan welke kant de wien weer omkomt. En het antwoord zien we nou in beeld. De wien kwam weer om van de oude kant van het gemaal. Dus het wien daadwerkelijk Grauw en Lemmer die de goede gate heen. Dat lieke een skofke net zo, want Huzum en Ljout die mikten eigenlijk recht op de boppentonnen, maar zonder wien, zonder druk. En nou zien we het. We zien het hier links in beeld, een hartstikke donker plak. En die donkere plakken, dus de wien, die komt hier het eerste bij Grauw. En Lemmer had hem toch wat letteren. Er is best een groot verschil ontstaan nou tussen het Grauwste scootje en het Lemste scootje. Ja, dan wordt het een hele spannende dag. Dan, zoals het er nou heen loopt, is het kampioenschap Joet in elk geval nog net beslist. Maar hij zit natuurlijk weer lekker bij de top 5. Hè? En dat is ook al een heel goed resultaat. Maar, en hij zal natuurlijk zo min mogelijk skippen ertussen gaan willen. Maar het is Grauw die heel goed de wien te pakken krijgt. Ja, hier zien we wat achter hoe de nou hebben we niet voor. Je maakt hem hinnen. De tonen maar de gele pet. Ja, en we kennen Jen, ze kreeg toen bij de skip door de wingong, toen leek het alsof ze de tonnen net heljes zoen. En nog geen 2 minuten later zie je weer. Ik denk, nou, mooi windje. En ze redden het op. En ze maakt natuurlijk nog een keer hoe staan om de tonnen te ronden straks. Maar Grauw die hoeft net zoveel meer. Maar had Grauw net de volle meters maken nou? Want het liep het erop dat Lemmer ik al op het ton ken. Ja, Grauw had misschien dan wat de volle meters maken, dat zou kunnen. Maar ze lezen wel aan de kant waar de wienwaai komt. Dus als er nou naar je wien komt, van die stroom komt, dan komt hij eerst bij Grauw en dan bij Lemmer. Mocht het zo wezen dat die wien toch weer even aan de andere kant van de stad langskomt, ja, dan is het Huzumer scootje wat er ik nog steeds in beeld nooit. En nou zullen we inderdaad Grauw ik heel de laag matten. Daar komt de wien nou een beetje minder. Ja, dit is natuurlijk nagelbieten voor die skippers. Maar... En nou zien we het in dit beeld, voor de meesten thuis, zien we linksboven in het beeld. Daar zien we een donker plak aankomen.
En het gaat erom welk scootje vat er als eerste in. Die krijgt als eerste de nije wien en die kan daar zijn voordeel mee doen. Lemmer kende heel iets wat heger. Die kniept hem nou wat naar Grauw daar. Grauw jouwt wat meer ouwe. Ja, en dit is voor Grauw ik een moment. Had ik nou op Grauw zitten zo, ik wat ouwe aan jou maar val maar een beetje op Lemmer. Dan helst hun alle wien uit de zuil. Luister rechts boven en dan is het eigenlijk zo, dan maakt het voor Grauw niet meer uit dat de wien nou naar links skift of naar rechts. Beide keren blijven ze voor Lemmer. En de best jeder toch een beetje meer gong bij het plak waar de wien staat. Ja, precies. Had ik nog het voordeel van wat meer snelheid. We zeggen wel, in het vorige shot van deze camera zeggen we dat ze makkelijk naar de bopperste tonnen takken. En zijn we zelfs, misschien zullen ze wat te 4. Nou, we 2 minuten verder en ze mikken weer 30 graden leger. Dus het bloot echt de hele middag moeilijk. We hadden ze net hier in beeld, maar deze shift zo goed wezen matten voor het Huzemerscoetje. Die zit volgens mij heel dichtbij deze 2 kampioenskandidaten. Ja, het lijkt dat Huzem daar al de wien had. Luidt leger, maar wel een mooi handje voort. En Sjur al de snor voor de kop, zoals dat dan mooi heet. De wegen voor de kop. Het is Huzem dat als eerste die wienvlaag pakt. En dat scheelt ik echt een peer Beauforts. Ik bedoel, dat is van Geert van Inje naar 3 ongeveer. Het is gigantisch. De wind draait een beetje en ze varen hier samen met Lemster scootje heen. En Grauw die lag iets heger, die hier al wat woont. Dus ik denk net dat Huzem het helemaal opredt om echt nog voor Grauw te komen. Maar op dit moment, nee zeker net. Ja, Grauw die is er al. Maar Grauw krijgt hem ik wel mooi, hè? Die krijgt hem volle heger in één keer. Ja, en dat wordt voor Huzem min. Maar op dit moment wordt het alleen nog maar spannender voor de neutrale taskogers. Want we gaan ook Grauw op in en Lemmer net meer op 2. Grauw had de gong ik te pakken. Die zal als eerste om de bopperste tonnen komen. Want Huzem maakt wel een slagje. Maar die wel heel betiert. Hè? Ja. Wil ze wel de wien hier? Hij hier wil de wien. Ik snap het wel dat hij daar door de wien wil. Maar omdat hij zo betiert ging, moet hij nou nog 2 keer om bij die ton uit te komen. En we weten al maar deze wien, 2 keer door de wien, dat is ik net super snel voor zijn scootje. Dus het is een gewaagde keus. Hij hier ik even uitstellen in. Als hij een minuutje wachten hier, dan hier hij misschien in één keer die ton zielig in. Maar hij houdt heel mooi druk het Huzem scootje. We zullen hem zelfs een beetje scheef lezen. Nou, dat hebben we de laatste dagen nog net zo volle show met de scootjes. Hij nou gaat hij weer door de wien. En Grauw gaat er al, die kent de tonnen bezielen. Tenminste, ze gaan ze het inschatten. Ja, en dan hadden we eigenlijk Huzem die kiest er nou voor om toch daar 2 keer hoe start te gaan op een heel iets stukje. Lemmer die zei van nou, wij net. Wij gingen gewoon in één keer voor die lijn dat we de bopperste tonnen onzielen kennen. We zullen even zien hoe volle die 2 keer hoe stag eigenlijk kosten had voor Huzem. Zit ze nog voor Lemmer of komen ze straks een bakbordskipje in waar ze het toch weer achterlaten? En Lemmer krijgt hem ik even heel min, maar het is hier Grauw dat... Ja, toch even een goede slag u deelt onder de Lemmer. Hè. Dit maakt het kampioenschap gewoon razendspannend. Grauw, nummer 1 om de bopperste tonnen. Ja. En Lemmer is al een heel lang verleden. Sjuggens even naar Huzem daar. Ja, en die met helemaal deel horen, die had gewoon... Ja, wij wien erbij door eens. Beter het slagje erop zetten kan. En... die maakt nou heel dal achter de Lemmerdel. Ja, en dan zie je misschien toch een beetje de ervaring van het voor inlezen. Hè? Dat een Lemmer denkt van ja, we krijgen hem wel even min, maar het is net zo 4 meer en dan kunnen we die tonnen oorzielen. We accepteren het maar even, we bieden even door die soere appel heen totdat we de tonnen echt oorzielen. Huzem die gaat er met 10 voor. Ja, en die betalen eigenlijk met 10 de prijs. Hartstikke jammer, want ze wien het scootje wat het beste ervoor lag even. Dus ze hier iets meer geduld hebben en dan hier hier op een 2e plakje lijn. Het is nou het Lemster scootje dat gewoon de skeer behind houdt. Want ja, dit is natuurlijk nog een hele goeie. Ja, het is het mooiste om het kampioen te worden. Maar ik bedoel, als hij zijn naaste concurrent in je plakje voor hem sjocht, is het voor Monik een heel mooi uitgangspunt. Hè? Het is voor Monik een fantastisch uitgangspunt. En dan, dan komen er weer allerlei oren scenario's op tafel. Want als het zo bloot dat het no-light, dan gaat het morgen echt nog maar tussen 2 skippen. En dan zoen je de wollen zo nooit denken van hey, ken ik het leven van dat orenscootje moeilijk maatje. Want je weet zelf hebben we een 8e plak als slechtste resultaat. Ja, ik kan zeggen wel laatste en hier naar laatste worden. Wij krijgen er 8 punten bij. En Grauw die krijgt dan hun 13 punten is het volgens mij uit te rollen erbij. Dat valt net mooi, maar ze zoen ervoor kiezen kunnen om al voor de start in dat geval
het grauw het leven een beetje moeilijk te maken. Maar laten we ons nog even concentreren op Joert. Want ja, het had zijn, het saffel of wienskifting en alles en nog wat. Er kan nog van alles gebeuren. Maar ja, dit tekent dan toch weer de beide kampioenskandidaten al. Hè, dat die gelijk alweer op nummer 1 en 2. En ik uit zijn cruiserak toch weer goed voortkomen. Hè. Dat is dan zit er toch een goed team aan boord. Ja, absoluut. Ik denk dat Grauw tot nu toe nog geen fout maken had. Die zielen gewoon met alle kozen die ze kregen, maakten die de goede beslissingen. Hetzelfde heel denk ik voor Lemmer, die hier natuurlijk even pech, want die lijn nog voorop. En dan komen die scootjes toch maar meer wien van achteren. Ja, dat zijn wel cruciale momenten, want dat je dan een beetje zenuwachtig wordt en je geen wat raast dan. Voordat je het weet, zit je in de middenmoot, maar ze houden de kop erbij. Maatje een logisch cruiseraak en ondanks dat het hun grote rivaal is die dan voorbij komt, doen ze gewoon hun slagjes maatje. Ja, en als je dan 2 daarom komt, dan zie je tot nota gewoon een hele goede wedstrijd. Maar laten we weer eens even zien. De wien is ik weer voort. Het is, ze krijgt die vlaag waar Lemmer is slachtoffer van waar. Die is er nou net. Het is heel zuinig waar even op het stuit. Komen amper vooruit en daar profiteert Huizen weer wat van. Want die krijgt hem weer wat meer. En die dendert nou weer op de Lemmerongen. Ja, hier zie je het mooi in beeld, hè, dat de wien echt van achteren komt. Ja. Dus Huizem die had die wien al, die had al gewoon. Lemmer krijgt het nou en het grauwste scootje, ja, daar zit nog niks in. En die krijg je uiteindelijk wel. Maar ja, in die tijd had Huizem al een mooi gotje dicht vinden. En ik Lemmer, hè? Want Lemmer die stoomt nou alweer op naar Grauwta. Ja, nou, is nou shit, ja. Kong zit er goed in en daarvoor ja. Grauw. Daar gaat Lemmer. Lemmer speert er van terug. En ja, dit bizarre situaties elke keer. De wien komt helemaal dwars uit, maar naar die fok van Grauw. Een hele hoge richting in één keer. En het is het Lemste scootje dat gewoon weer naast Grauw kroept. Het is nog een iets eindje, maar volle meer gong. En ik huis hem. Ja, en dan ben ik benijd welke slag. Ja, Lemmer straks kiest. Nou, krijgt, ja, het zit nog een lietsgatje wezen, maar het scheelt net een soort. Lemmer kiest ervoor. Lemmer kiest voor. Wordt straks weer naar die oren tont daar waarschijnlijk. Je pal voor de wind. Grauw die loeft omheen, want die wil de boppen blijven. En Lemmer wil net het loefduel doen, denk ik. Nee, en ik snap het van Grauw ik wel, want je wil ik net, stel dat Lemmer er doorheen vat, dan is er een moment dat ze alle wien uit je zuilen hellen en dan kom je echt even helemaal stil te lezen. Dus ik snap dit van beide scootjes wel. En je zie ik wel weer een beetje de ervaring van de skippers. Ik denk, ja, we kunnen wel hier nou het loefduel met z'n tweeën aangaan. Maar dan varen er 2, 3 of 4 scootjes omheen en daar is net één van gediend. Dus Lemmer probeert het. Shirt dat Grauw de overval goed opvangt eigenlijk. Die ben op tiert, die gaat mooi en die gaat op tiert te winnen. En denk oké, wat proberen is net lukt. Geduld bewaren en blijf maar weer je eigen beslissingen maken. Ja, het is het slachtoffer van dit rakje worden, want die zit gelijk weer in de achterhoede. Het is Ljouwert die nou als vierde om de tonnen gaat. Wat zijn er vlak achter, maar God is net grut maar de Zuidwesthoek. Had hij romte genoeg. Als de Zuidwesthoek hem helpt, dan kan dit net wat zijn dat de matsen in de wien houden en de matsen vrij blijven. En het lijkt erop dat dat ik zei is en dat ze dat ik doe. Dus dat is een mooie actie van Zuidwesthoeken. Wat zijn kind misschien wel mooi wat meer wien zou we de roer heen varen. Maar dit zijn mooie acties om te zien. Ondanks dat het een beetje in slow motion gebeurt en er zit net zo volle wien. Dit is mooi wedstrijdziel. Dit zijn mooie inhaalmanoeuvres. En Zuidwesthoek handhaaft zich op het 5e plakje. En daar vlak boven wordt zijn. Op 6. En dan gaan we een heel tijd neer. Want het veld is gelijk al een heel lang uit elkaar. Ja, we zien hier het VN in beeld. Die had op dit moment ik een goede wien. Die had daar even mooi wat meters maken. Maar het is wat zoals het veld is al safir uit elkaar lutsen. Dat je krijgt al hier wat gevechtjes onderling. Een beetje bij elkaar. Maar om echt hele grote stappen terug het veld heen te zetten. Dat is nog net zo makkelijk. Ja, hier hebben we de held van de oude dagen eigenlijk in beeld. Hè? Het liep al even vanzelf te gaan, het koer net mis. En als je toch, dat als je er net bij zit bij de start, dat het gewoon heel moeilijk is. Je krijgt gewoon net dezelfde kozen. De boot die voorin zitten, die krijgen vaak de eerste keus. Die ben als eerste bij de Nije Wien. En dan is het gewoon echt heel moeilijk, echt voor de man van Langwaar, om daar weer uit te komen. Maar ze hadden wien wel te pakken. Want hier stiert een hele mooie streek wien. Ja, die had ik echt nedig. Want ze lezen
in naar laatste. Wat kan Harmen Brouwer nog dwan? Ken die Trotfield Hennessy? Hier een mooi shot van Boppen. Nog hield hij het grauwe kop. Dan ben we straks tegen nieuwsgierig welke boei hij straks pakken wil. Want Grauw kan kiezen. Lemmer er vlak achterom. En Huzum zit er nog mooi dichtbij. Wat is die voorzissing? Welke boei denkst u dat Grauw pakken wil? Ja, ik denk dat Grauw gaat voor de tonnen die we nou rechts in beeld zeggen. Die had ze, dat is alleen nog als Lemmer er net tussen schoot, want dan was ze rond die aan. Die had ze het vorige rak gepakt, dat is goed uitpakt. Maar het vorige beeld wat we zeggen, wie lang war en Heerenveen, die allebei de oerstuur wordt bij het stroom winnen. En die wien daar hartstikke goed. En die wien die daar krijg in beeld weer, die komt zo echt naar beneden daar. Dus die komt aan echt bij Grauw en Lemmer. En dan wil je wel aan die kant van het wedstrijdwetter zitten. Dus ik denk dat Grauw gaat voor die tonnen wachten totdat ze weer die mooie winskifting hadden die ze in het vorige rekje heen en dan hoe stag je in. Ja, weet je, dat ze hebben wel een grut god nou. Het is zo lekker varen. Dan heb je een beetje meer wien, je hoeft er niks voor te doen, je krijgt gratis snelheid. En zeker voor de wien, elke meter die je maakt, gaat ik nog eens recht op de ton nou. In het kruisrak kun je nog wel eens mooi soort wien de verkeerde kant op gaan. Ja, in het Vaardewiense rak, elke meter die je maakt richting de tonnen, is gewoon winst. Maar ik moet een beetje waarom komen op mijn verhaal, want het is echt kiele als Grauw je wel rond te had voor die jochte tonnen. Ik weet net dat Lemmer ertussen zit. Lemmer, het is haast hele wien eventjes. Lemmer die gaat, ja, die is, dan moeten we hem even zien. Het lijkt het wel dat Lemmer ertussen zit. Ja. Lemmer gaat voor de oren. Lemmer gaat voor de oren en Grauw loopt even stil en die gaat naar de oren, want die kijkt. Dit is nieuwsgierig. Want nou litten ze elkaar last tenminste. Lemmer kan nog mooi grijpen, maar ja, hij krijgt een heel soort gang nou. Hè. Dit is de eerste keer eigenlijk in de wedstrijd van Joert dat we ze aan net in een camerashot krijgen. Ja, misschien in deze, maar dit is de eerste keer dat Grauw voor de linkerkant van het kruisrak gaat. Lemmer gaat voor de rechterkant van het kruisrak. Ja, ik had al een paar keer zo. We hadden twee wienjochtingen eigenlijk. Eentje aan de rechterkant om de stad heen, eentje aan de linkerkant. En welke gaat het wezen? Ik dacht, door 6 maar hier eigenlijk even op de spot welke ze pakken. Ze pakken gelukkig die ik voorspelde. Maar ik maak het nog iets gewaagder. Ik denk echt dat Grauw je de goeie pakt. Want ik zeg zo volle wien daar bij Langwaard, 2 minuten lang. Ja, die wien die kan net zomaar voortwezen. Het is een beetje gevaarlijk, want ik doe dit op basis van televisiebeelden en ik ken net de hele bayou zien. Maar ik ken in ieder geval de keuze voor begrippen die Grauw je maakt. En we zeggen ik, Lemmer is nog net bij die gate. Hè. Die moet eerst nog een heel lang zielen voordat ze bij die tonnen binnen. Nou is het er. Ja. En nou is het even zien hoe vier gaat Lemmer terug. Gaat hij echt extreem? Gaat hij echt helemaal tot onder geult daar? Het is ik Huzum dat dezelfde tonnen kiest als de Grauwste scootje. En nou is het nieuwsgierig. Hoe vier zet Lemmer de slag terug? Ja, en wat we eigenlijk zien willen. Maar het is Grauw die door de wien is weer. Die maakt het een heel kwart slagje. Dit is een heel kwart slagje en dat kan 2 dingen betekenen. Dat kan betekenen dat ze net blierd binnen, maar waar ze binnen. Of het betekent van de wien is af hier links, maar mat wel een stuurbord lezen. Want hier is de wien, hè? Hier is nou de wien. En het lijkt er wel op dat de wien wat constanter wordt. Ja, en volgens mij is stuurbord nou de hege slag. Dus ze lezen hartstikke heeg. Deze slag brengt ze het meeste naar de tonnen toe. En wat nou de grote vraag wordt, want ze lezen behoorlijk via uit elkaar. Had Grauw lang genoeg deze wien om eigenlijk boppen de Lemmer te scoren? Dus kun die een beetje naar voren? Of krijgen we weer, wat we zo krijgen, ik wil het einde zeggen, dat windje van rechts. En zeg ik eens even het verschil in graden wat ze zielen. Hè? Ja, het is het Lemste scootje dat nog volle heger zielen kennen dan het Grauwste scootje. En ik meer gong. En ja, maar ja, het is nog wel een godje. Het is, ze binden al lang niet. Grauw krijgt hem nou ik wat beter. Dit camerashot vertekent een beetje, maar het is absoluut weer dat Lemmer je de wien beter had op dit moment dan Grauw. En een serieuze onval doet om het eerste plakje oer te nemen. Maar we zullen het Joert vaker zien dat er echt plakken een hele streek wien zit. En kom je dan, hij je dan de hele wedstrijd echt het eerste voor om alle wienbaan, want hij zal ik nooit hetzelfde wezen. Hè. Het is ik net dat het iedere slag op hetzelfde plak de wien zit. Het kan zo verschillen. En vooral onder de Lemmer waar steeds maar dan onder het plak, net onder het scootje, kennen de wienbaan zo verschillen. Maar het is Albert Visser die ijskoud hier gewoon zijn eigen slag maakt. Die gewoon denkt, ik ben je de baas. En we zorgen wel hoe het komt. Hij
zielt sowieso weer een hele sterke wedstrijd. Al wordt er nou 1 als 2. Want ja, hij zit heel aan voorin. Dus, maar ja, dit is wel tegeneskierig. Wat hier... Ja, en wat we nog meer zeggen is dat het Huizemerskoetje, dat hier dezelfde tonnen als Grauw, die is iets verder terugzielt. En die lieken te wien nou beter te krijgen dan Grauw. Dus Grauw had eigenlijk even een skofje het slechtste hoorn van beide werelden. Die gaat net dezelfde wien houden als Lemmer. Dus Lemmer maakt het een heel soort meter voorwaarts. En ik denk dat ze op dit moment, we zien het nu in beeld, echt net per se betere wien had. Ze hadden nog wel dezelfde wien, maar net betere wien dan het Huizemerskoetje. En die is ik dichterbij kwam. Dus dat kwartenslagje was toch krek als Zuiders. Wat hij eigenlijk al opvoelde. Zuiders, nou, dit is nu weer zo'n kwartslagje naar de tonnen. Dat denk je ze de prijs misschien wel voor betalen. Ja, Lemmer. Ja, Lemmer gaat nou eigenlijk hartstikke hut. Hè. Die gaat er goed naar de wal aan. Maar de belangrijkste vraag is, komen ze daar ik weer bij? Dus soms ga je bij Sion dat je een hartstikke mooie slag gaat en hij wordt maar beter en hij wordt maar beter. Maar eigenlijk, op dit moment, wil Lemmer hem eigenlijk even slechter krijgen. Want dan kun je het door de wien. Ja, en dit is mooi, hè? Ik weet niet of we het tussiëren, maar het publiek op de achtergrond, ja, dat is fantastisch. Ja, hij gittelt door de wien, maar de wien draait super wat mooi. En nou lijkt het, ja, het is gewoon net de seizoen. Het is Juwet nou gewoon net de seizoen, want nou had Grauw en Huizem weer die baan. En het is het Huizemerskoetje die er nou in één keer... Dus wat ik kreeg zo voordat het publiek zo enthousiast was. Lemmer hier hem hartstikke mooi, maar het laatste stukje, dan houdt het wedstrijdwet er gewoon op. En dan wil je hem eigenlijk even min krijgen, zodat je moeder orenboeg mooi had. En dat liep het nou net te gebeuren. Dus ondanks dat het een fantastisch uitzicht van Lemmer, en virtueel lezen ze nog hartstikke mooi, is het een hele minne slag die ze nou weer hadden. Misschien, want het verhoort het wel elke 2 minuten momenteel. We kennen het, maar we zullen maar zien wat we zeggen. Want het komt toch weer heel dichtbij elkaar. Maar het lijkt toch dat Lemmer, als dat nou is, ja, ze had hier een mooie hoek. Het is een hele, ja, en ze hagong, ze hargong. En bij Grauw valt er fucking. Ja, die krijgt hem in en die gaat door de wien. Grauw gaat door de wien. Ja. Dat betekent dat Lemmer gewoon wel de slag maken had. Dat betekent dat Lemmer de slag maken had. En ik ben bang dat het voor Grauw nog erger is. Dat ik het Huizemerskoetje op in ieder geval meters woen had. Dus Grauw had de krek even tussenin zitten. Had van beide kanten wat verlen. We binden natuurlijk nog net. Maar daar zien we het al in beeld. Ja, want daar al, want het is, en die Leitostuurboord, die matvaring ja, als ieder, maar die kent er gewoon royaal voordeel. Ja. Het is Grauw dat je even... Ja, het zou dan niks hoe ze bij de bopperste tonnen komen. En sjug eens even, hoe groot God Huizem in 1 keer mooi Grauw maakt. En Lemmerik, ja, die liet het hier. En Grauw loopt helemaal stil, die gaat alweer. Ja. Dit is de eerste grutte fout die we zien hebben van een van de kampioenskandidaten. Grauw loopt vrij voor in het Vaardewiense rak. Ze konden zelf kiezen welke tonnen ze nemen. En ze hadden de verkeerde tonnen nam en gingen daarna te snel oestag. Dus ze maakten een keuze. Ze committeerden er net echt aan. Er kwam misschien wel wat twijfel in. En wat we nu zeggen is de prijs die ze betalen voor een slechte beslissing in het begin van Kruzak. De tonnen hoeden in mijn eigen dan net de slechtste te wijzen. Maar om met zo'n wie zak wat al te draaien. Want we zien dat Huizem er gewoon wel fantastisch uitkwam. En die hier diezelfde tonnen. En Huizem gaat misschien wel voor de leiding. Dus de boodschap is eigenlijk, ze maken een keuze. Ze maken zelfs de goede keuze. En ze zetten net terug. En nou ben ik toch benijd. Nou, gaan ze daar even... En je nou eens even naar Huizem en Lemmer. Want Huizem, die komt hier ik nog voor de Lemmerdel. Ja. Ja, nou, en dat zal Albert Visser helemaal wastwijzen. Natuurlijk, Lemmer in de tussen, die straks Grauw nog wat hinderie kent. Dat is mooier. Maar hij shut. Oh, dan krijgt Lemmer hem weer wat minder. Maar nou shut Lemmer gewoon Grauw een hele minder slagmaatje. En we hebben toch, Lemmer is gewoon, die maakt gewoon 1 plakje voor Grauw wezen. We zien het nog maar een keer om de kampioen te worden. Jood hier op zijn eigen thuiswetter. Ja, en ondanks dat Grauw nou 2-3 keer die minder slag gewoon had. De wien waar ze nou in zitten, we zeggen ik een Lemmer dat ze heel graag hoe stuur wordt lezen willen. Die wien die we nou in beeld zeggen, die liekt het vanuit het strand te komen. En dan is het wel het Grauwste scootje wat heger loopt. Dus het is zeker net beslissend. Maar feit is wel dat het Huizemerskoetje, en dat zeg ik met alle respect. Maar als die in staat is om meer dan 100 meter goed te maken op zowel Grauw als Lemmer. Wat toch de scootjes van dit kampioenschap binnen. Dan hadden beide mannen wat foutjes maken onderwijs. Ja, en het zal nou Huizem wezen, Lemmer die misschien ik dezelfde slag als Grauw horen wil. Want als hij Sassielen bleef, ja, dan is hij gewoon in de city in dezelfde slag. Dan krijgt hij dezelfde wien als Grauw. Maar ja, het kan over 100 meter een heel soort verschillen. Maar daar zit de wien.
Maar petje af voor Johannes Meter. Absoluut. Mooi, het Huizumer scootje. Die slaat een god van 80 meter mooi de lemmer. En had volle mee gong. Hij slaat in één klap een god van 300 meter mooi het grauwste scootje. Ja, tussen Grauw en Lemmer mag het nog zijn, hè? Want ze lezen inderdaad in dezelfde slag. Maar die wien die we hier in beeld zien, we gaan nou een camera een beetje vanuit de stroompositie. Die komt echt van nou deze richting. Dus als die er bij Grauw komt, en ze hebben op dit moment iets meer gong, dan zie ik het nog zo gebeuren dat Grauw dat gat heel snel dichtvat. En misschien zelfs wel meer als dat. Want Lemmer lijkt nou net op het lekkere plak. Dus die hier inderdaad, hier zien we wel dat het verschil wat groter is dan ik toch. Dus dat vertekent een beetje. En we zien het Huizumer scootje die een hele bijzondere hoek had. Maar dit is weer zenuwachtig ziel. Ja. Jongens. Het Sjugges even. Grauw loopt nog de hele tijd onder wien. Sjugges even. En Lemmer, die is trouw de wien. Maar die komen haast gewoon op elkaar aan. Wils gewoon Grauw onder de wien loopt. En dan komt het weer heel dicht bij elkaar. Krijgt, ja, nou liep het gewoon dat Grauw weer voor hem delgeert. In ieder geval, jongen, wat een wisseling in het ziel. Het is wel... Nou krijgt Grauw hem ik weer minder. Hè. Jere krijgt, nou dit is de baan hiervoor, de donkere strepen. En daar had Lemmer, maar het zit vlak bij elkaar hier. Het zit vlak bij elkaar. En het is natuurlijk, Lemmer, wat geen risico rennen wil, ja, die zit natuurlijk wel over bakboord. Maar hoe komt dit straks als ze weer, want ze matten nog een slagje. Met de bovenste tonnen binnen. Het hele grote gat wat ze even hier, maar je krijgt Lemmer hem ik weer minder en minder. Ja, dit komt een beetje in de buurt van de situatie dat het heel licht wordt. Het wordt nou heel licht, het wordt nou... het wordt geloksielen ook net broeken, zeker net. Want je maakt nog steeds je keuzes maken, maar het wordt wel steeds moeilijker. Ja? Want we zien ook zo'n scootjes in beeld die echt helemaal zonder wien komen te lezen. Ja, en dan kun je niks meer. En dat is altijd wel een beetje zonde. Dat je gewoon echt nergens meer komen kunnen. Dan wordt het heel moeilijk om u te voeren. Maar goed, aan de andere kant, we hadden de wedstrijd leren jet. Als de wien stiet, kunnen we zielen. Nou, we zullen het je bewegen, dus stiet wien. We kunnen zielen. Ja, en ook in deze omstandigheden moet je het kennen. En Lemmer komt hier uit het eigen plakwooi. Dus dit is hun eigen dorp. Dus zij met de witte. Hoe je me schokken wien hier op deze baan. Maar ja, Douwe Visser van Grauw had je al heel vaak zield. Maar het is Huizum wat als eerste mooi al aardig gatje om de bopperste tonnen heen gaat. En dat is een heel mooi resultaat voor Johannes Meter. De wedstrijd is nog even natuurlijk. Maar hij kent nou straks wel mooi zijn eigen Sjogges even hoe groot dat gat is. Ongelooflijk wat had hij een mooie slag zield. En hier de Huizumers. 8e in het klassement op het stuit. En een doelwinning zo hun kampioenschap. Ik wat meer kleur, Jan. Ja, dat denk ik wel. Het is natuurlijk... het is net elke dag dat Huizum een doelwinning pakt. Ik denk als ze hier mooi een overwinning voortkomen, dat ze een fantastische dag gaan hebben. Wat ik vooral bijzonder vind is hoe ongelooflijk lang het wordt op dat laatste lietse stukje. We zien ze nog, en ze boord om boord, Grauw en Lemmer. Ja. Lemmer had nog wel vrije wien, maar die had net de keuze om te draaien. Want Grauw zit er haast naast. En kan ze eruit drukken en ze hellen de tonnen nog net. Hè. Dit liep het erop. Of de schifting mag nog komen. Ze maakt er nog een slagje maatje. Maar Lemmer die prikt hem op. Ja, die gaat het redden. Het is van deze kant mooi te zien. Ja, het is nog heel tijd Lemmer. Maar oei, wat maatje deze mannen het spannend. Lezen ze in één rak honderden meters uit elkaar. En Sab is weer bij de bopperste tonnen vlak bij elkaar. En hier Lemmer vol. Als ze de goede slagers zoals Huizum, dan hier ze al een enorme tik uitdelen kennen. Hè? Ja, maar ja, hetzelfde geldt natuurlijk voor Grauw. Als ze die eerste slag helemaal onder in de Marie te Gate net zo kwad maken, hier maar iets langer, dan hier zij misschien wel lui waar Huizum nou luidt. Zat denk ik dat er van een beetje verhaal binnen van skippers die over de finish komen die zeggen, oh, als ik maar dit of als ik maar dat hier. Achteraf is het natuurlijk hartstikke makkelijk wat je er wel maakt niet in. Het is vooral, ja, het is mooi deze grote verhoringen die je zeggen. Probeer dit maar eens vooruit te betekenen wat je er wel maakt.
Ja, de spanning is om te snijden. Bij het publiek op het staan, jere. Ik zou als je krijgt de staat Lemmer, dat wordt dan gelijk al corrigeerd. Nou, volgens mij als Lemmer wint, dan krijgen ze gewoon stadsrechten. Ja, wat mij Zo betreft... zal het dorpje ontploffen, maar Safir ben we nog lang net. Het hele strand vol met mensen weer, een heel soort publiek. Het is natuurlijk een verschrikkelijk spannende kampioenschap. In Jes zeggen we dat Huizem al een mooi aan voort is. Maar ja, we zeggen eens hetzelfde plaatsje ik weer. Dat als de wien van achter komt, kan het gotje ik zou weer voortwezen. Als wie van achter komt, kan dat gotje zo voortwezen. En ja, voor de kampioenswedstrijd gebeurt natuurlijk hier. Want altijd zo fijn is dat het nou luidt, dan hebben we hier een beslissing. Draait het om, helpt het grootste scootje de Lemster nog in, dan geven we naar Moon. Lemmer, ja, het zei niks, maar ik zei het maar even. Zoals het nou erheen luidt inderdaad, op kampioenskoers, Joert. Maar we willen nog een lange spannende wedstrijd hebben. Huizem is al uit beeld, hier is al onderwijs naar de gate. Onvoorstelbaar hoe groot het verschil wordt in zo'n veld. Want we hebben nou deze 2 scootjes in beeld. We weten dat Huizem hier inmiddels al een metertje als 100, 200 misschien wel voorluidt. En ja, waar is de rest van het veld? Ja. Dus we gaan deze scootjes in beeld houden, die zeggen we stillezen. Ik ben bang dat de rest helemaal voor ankerlijn had. Ja, en er zit net zo... Ben ik net een soort scootjes die nou een hele einde voren zullen. Wils dat je een soort zezen, maar deze omstandigheden, dan kan er hele rare wisselingen komen. Maar met nota is de middenvloot aardig hetzelfde. Ja, het lijkt dan ik wel eens dat de rieker worden in dit soort omstandigheden. Die binnen dan weer als eerst bij de nije wien, die kunnen als eerst een keus maken. En op een of andere manier valt het kwartje dan elke keer de kant van de voorsnuit. En ja, dat zien we hier eigenlijk ook. Want ondanks dat we hele rare dingen zeggen, hebben we net dat het hele veld heen weer op zijn kop gaat. En nou, Wils Zuidwesthoeken, hier nog naar de bopperste tonnemat. En Grauw en Lemmer al onderwijs in het Vaderwiense rek. En dan ben ik benijd wat straks de tactiek wordt. Het is Lemmer die toch wat meer heger op de vrije wien bij de Polderdiek ziet. Maar voor eerst ik nog net echt een keuze maak. Je ken welke ton die pakt. Het is nog het is hartboord om boord. Ja, en hier het gaat net zo hut meer. Het is voor u als zenuwslopen. Laat staan dat je daar op het schip zit. En helemaal dat ik nog om het vol of net beslissen van het kampioenschap gaat. Ja. Toen zeiden ze het al, hè? Daar was net te volle mee bezig wezen. Want op zich is dit een hele goede stand zoals Lemmer nou leidt. Ik als Silgrauw ervoor zitten. Ja, dat is ik zo. En je mag er net te volle mee bezig wezen. Maar het minder van deze omstandigheden is, je had ze volle tiert om nooit te denken. Ja. Het gaat alleen net zo hut, je staat op het dek. Ja, voordat je het weet ben je even oud waalt en ben je al maar je holle... Oh, wat je weer. Dit is de wier ook. Misschien roepen ze wat geesten nog wat ik maar ik denk dat het, of ik weet wel zeker dat het is om te zien waar de wienwaai komt. En ja, dit is mooi. De man die jouwt precies aan hoe hij shirt waar de reek is. En dan kan de man op het achterdek weer zien waar gaat die haan heen. Dit is een levende wienvaan. Ja, ik vind het wel een hele creatieve manier om inderdaad een wienvaan op het schip te positioneren. Wat het natuurlijk wel doet, is ze meten dan de wien die op dat moment op het schip is. En ik denk dat ze dat vooral broeken om de stand van de zeil aan te passen. Dus dat ze weten dat het zeil zo gunstig mogelijk stiert voor de wien. Maar de kunst voor de skipper en de adviseur is natuurlijk om te voorspellen hoe de wien over een minuut wijzen gaat en waar die wijzen zal. Dus, en die komt van achter. En die komt van achter. Dus eigenlijk als we een adviseur in beeld krijgen, dan zou het heel logisch wijzen als die omgekeerd stiert en achteruit zit. Nou, we zullen ze straks grif even zien. Ja, je ziet het al een beetje. Ja. Je ziet Tammo, die gaat voort maar daar. Dus hij had helemaal geen idee waar we naartoe gaan. Hij zit net naar de gate, hij zit net naar de ton, hij zit gewoon naar de baai te zien. Waar wil ik heen? Waar zie ik de wien? Als we aan dat kruisrak ingaan, waar mag ik dan het haar? Dus super in beeld bracht hoe de adviseur je zit naar de wien en de skipper stuurt het scootje en die was dan ook nog zelf. Ik even zien waar de wien even komt. wat info natuurlijk. Had ik even de tijd natuurlijk in zijn rakje. Want ze littelkoort toch wel wat last voor de wien. Hè? Het is duidelijk dat Lemmer een hele oren voor de wiense koers hield. Dan het Grauwde hield hij nog over bakboord. En
en Lemmer al over stuurboord. Ja, zo'n ze nou al saboteert in het Vaardewiense rakje de keus maken had voor de gate. Zo'n ze gewoon weer oplijnen. Grauw voor de ene gate naar de Walta of naar het Gemalta en Lemmer voor de oorgate helemaal hier naar de wal. We zullen het zo zien en ondertussen kunnen wij even, ik eens even zien van die orenscootjes die natuurlijk ik strijden. Want ja, je bent misschien al helemaal flauw van Lemmer, grauw, Lemmer. Maar ja, daar ben ik nog 12 orenscootjes die gewoon mooi doggen. Nog heel tijd op in. Voor Grauw en de Lemmeruut is het Huizemerskoetje wat op de eerste plak loopt. Het is het 4e plakje nou op het stuit voor Ljouwert. Nog heel tijd. Starum mengt zich ik nog in die strijd. Dat zit nog mooi dichtbij. Wat zijn we? Dit zal leiden de oren route ik op deze plakjes. Dus hier is heel lietsbitsie verschoning. Het Veen leidt op een zandenplakje. Is nou onderwijs naar de bopperste tonnen. En dan komt er nog een hele achterhoede. Ja, hier staat de wien wat egaler als door de Marsjust. Het is toch Lemmer wat hier toch een mooi slag. Dit is toch helemaal nieuwsgierig hè, wat hier nou uitkomt. Lemmer kiest helemaal voor aan de boppenkant te zielde deze krijgt. Ik zie een eerste kruisrakje hinnen. En dat zag er in de eerste helft van dat eerste kruisrakje hartstikke goed uit. Lemmer kwam eigenlijk pas in de probleem toen ze bij de tontjes, bij de grens van het vaarwetter in de buurt kwamen. Nou, je ik grauw gijpen. En die shut ik dat de wien erbij komt. Ja, hier is een soort winst te behalen, hè? Ja, voor de wien. En zeker als ze dan er zullen een 100 meter tussen zitten, tussen Grauw en Lemmer. Maar als je dan krijgt en wat meer wien had, dan komt zo'n skip op gong. En dat betelt het dan heel lang uit. Het is net alleen op dat moment dat je even meer wien had, maar dan heb je meer snelheid. En die massa traagheid die erin zit, die neem je nog heel lang mooi. Dus als je meer wien had in de voorderwien, ja, dat is koud. Massa traagheid. Massa traagheid, ja. Eigenlijk is het hartstikke logisch. Zo'n scootje is natuurlijk hartstikke zwier. Dan wist waarschijnlijk precies hoe zwier ze binnen. En dat is lastig om op gong te krijgen. Je hebt een hele soort energie nodig om een scootje op gong te krijgen. Maar ja, als het één keer op gong is, dan stopt het voor het net. En dat zien we in de voorderwind. De scootjes die dan wien krijgen, die bouwen dat tempo op. Die krijgen die gong mooi. Ja, en als je dat in één keer hebt, dan ben je lekker op gong. En dan winnen de verschillen in één keer in een relatief korte tijd. Kan die dan heel groot worden. En dan had aan de ene kant soms een lichtscootje pakt natuurlijk sneller de wien op. Accelereert sneller, let het maar eens even een mooi woord te verbroeken. Maar een zwierscootje kan wat langer trotreeuwen, toch een stilte zeg maar. Wat is nou, welk scootje zou nou het meeste voordeel hebben bij lichtwaar? Ja, bij lichtwaar zoek ik dan altijd het scootje hebben wat het snelst oppakt. Dat snel reageert, dat lekker vlot op gong komt. Dat had uiteindelijk de voorkeur boven die zwieren. Ondertussen zien we wel dat onze koprenner alweer bij de ton is. En die maakt gewoon dezelfde keuzes die ze krijgt maken. En we zien nog een beetje, als we van de kop van het scootje naar de wal zien, dan zien we daar weer een beetje een donker gebied waar ze naar daar varen. Dus zij vertrouwen erop dat ze weer dezelfde wien krijgen als die ze krijgt van het treden naar het eerste plakje bracht. Ja. Nou is hem helemaal mooi, hè? Die wienbaan. Daar helemaal te vier naar de wal, maar net wezen. Maar daar zit wel een donker plak. Nou, dit is gewoon weer even gokken, denk ik. Van ja, of een keusmaatje. En dan zien hoe die uitpakt. Het is een keusmaatje, zien hoe die uitpakt. Wij zeggen dat donkere plakje voor de kop van het Huizemerskoetje kreeg. Maar daarachter was dat wel zo. Dus en hier zien we het. Daarachter, daar ziet het er wel heel licht uit. En helemaal dat we boppen in beeld zien, die scootjes, die had ik heel weinig wien. En dan zou het mij net verbazen dat het deze keer voor Lemmer beter uitpakken dan de vorige keer. En ik ben me er heel bewust van, het is vierste risico om dat soort voorspellingen te doen. We willen wat uitspraken. Maar het zorgen dat Lemmer die gaat gelijk door de wien. Ik maak je bij deze, het Lemster scootje had nou een grutter voordeel bij de keus die ze maakt dan dat ze hier in het vorige rak. Maar we zorgen dat hij nou een orenkar maakt. Hij pakt wel dezelfde tonnen, maar hij gaat langs de vier net terug. En hij gaat nou gelijk al hoe bakboord voort. En dan loopt hij loopt volle heger in het veld dan. Hè? Ja, en dit is mooi om te zien. Hè? Want
Het vorige rakje, zeiden wij, ze maakten een fout. Ze gingen te veel terug. Maar ze hadden zelf ik van leerd. Dus ze zeiden, nou die tonnen weer wel gunstig. We denken weer dat die tonnen gunstig is. Maar we komen misschien in het probleem dat we te veel bij de wal komen. We zorgen weer dat het gunstig is aan die kant van het kruisrak. En dat kunnen we hier zien. Ze hebben mooie hoek, ze hebben lekker gong, ze hebben goede wien. Maar we nemen net het risico om weer helemaal naar de wal te gaan. We pakken hem voort. Dus ze krijgen zo in het begrauw. Dit is een nieuwere slagzakwad. Deze kwartslag van Lemmer is eigenlijk heel begrijpelijk. Want ze pakken het voordeel van de gate en ze incasseren het voort. Ze proberen het voort om te zetten in winst. Nou, het is hegere wiskunde zo langzamerhand. Maar Sayets, dat is ik zien. Rekkenie, Sjen, meteo, materialen, mensen bij elkaar, teamgeest. Mental coaches, nou neem maar op, dat is het mooie aan Zielen. Dat hele pakket was Nedergast. Ja, ik vind Zielen fantastisch, omdat er zo volle variabelen in zitten. Want we praten hier krijgen over lichte en zware scootjes, dus we hebben een materiaalcomponent. We praten over skipper en adviseur, dus we hebben verschillende functies. Dus zo is het al, het is een team, dus we moeten samenwerken en iedereen moet zijn beste keuzes maken op zijn positie. Dan hebben we nog het waar inderdaad. Er zitten zo volle variabelen in. En het is onmogelijk om te verwachten dat je de allerbeste bent op ieder vakgebied. Dus de keuze is om een mooie mix te werden. De Jouwer in beeld. En ja, die zielt wat een wisselend kampioenschap. Hele mooie dingen erbij. Een oorvarentje erbij. En stiert op de stuit Njoggen in het klassement. Juwet zielt er als 8ste om de bopperste tonnen. Wat vindt de Rinus ontnota van zijn kampioenschap? We krijgen een yo-yo. We gaan heel erg op een deel. En ik denk dat we er wel een beetje een oorzaak van hebben. We natuurlijk hebben een heel mooi voorseizoen eruit. Je houdt een beetje meer druk. En daar ben we heel gretig met je al. En persoonlijk heb ik een paar domme fouten maken. Wat is een heleboel punten kost uit. En voor het klassement is dat heel jammer, ja. Ja, voor het klassement is dat spietig, want hij is 2 keer een protest onder kont kregen. En dat zijn 14 punten. En één keer heeft dat uitlopen, maar verder net meer. Maar qua zielen gaan wel hut. Ja, dat ik we rennen hartstikke goed. En we dat voorseizoen hebben we alles eigenlijk te plakken en zouden we willen. Dus we weten voor elke wien de stand hoe we deel zetten moeten. En we kunnen gewoon eens denken en zielen. Maar dat is voor ons ook wennen. Vooral voor op zielen en die dingen, dat ben wij nog net gewend. En als je dan in de midden zit en ja, je komt in een situatie, dan moet je eigenlijk je verlies nemen en verder draaien. In plaats van wat ik nou niet in heb om in een protestsituatie te komen. En dat is wel jammer. Ja. Is dat het leermoment van dit hier, voor jou? Want dan ben je uiteindelijk nog maar een beginnend skipper. Is dit oors als in die voorwedstrijd? Ja, dit is heel oors. Nou, sowieso die voorwedstrijd is altijd maar een dag of een week alleen. Dus dat is sowieso hoor. Dat is 2 weken lang dat je de kappen bij je horen moet. En dat moet zeker wennen. En wat zo is, ja, dit is gewoon leren je voor u. En je adviseur erbij. Nou, we moeten elkaar even kennen leren. En hij moet heel erg wennen van uit de BM'er op een scootje. Dat is heel oors nou. Dus ja, we zijn nou echt aan het leren hier. De druk is er nou oud, dus jij nou een mooie wedstrijd in Zielen kennen. Want die druk, die weer er wel? Ja, onbewust denk ik. Je ziet er wel van, oh nee, want het rent goed, dus we zielen wel wat. Maar toch in die wedstrijden, ja, dan heb je toch een bepaalde druk en gretigheid. Wat hij er daar zo doet. Ja. Ja, dat weer Rinus. En nou, een heldere analyse. De heldere analyse kennen ik al een beetje loslitten op het Lemsterscootje. Want liek het in het Vaardewiense rak al de goede tonnen pakte ha. En de goede wien de baan aan die kant. En ja, hij liek het nou ik een heel eind voor erin weg van het grauwste scootje. Maar ja, waar zeggen ze krijgt ik de hele tijd dat het in het laatste slagje naar die tonnen nog een heel soort wienskiftingen wierden. Dus ja, we zitten maar net te snel. Maar ja, schuim maar even achterom Albert. En adviseur op het achterdekje, net te vol achterom, want hij moet gelijk weer een koers lezen. Ja, en we hebben krek zijn voor de wien achterom, want dan komt de wien daar bij. Ja, ohne wien is natuurlijk helemaal oorsom. Dan komt de wien van de bopperste tonnen, dus dan is het gezicht voorwaarts richt. Wat we zeggen is dat Lemmer daar een mooi slagje maken had. Die had er best wel wat meters doen. Maar wat we echt zien had, is dat de laatste kruisrakjes eigenlijk elke keer de scootjes die de slag langs het stroom hingen, de slag langs het gemaal, hoe raar het ik werd, die ben daar uiteindelijk wel goed uitkomen. Dus het is voor mij hartstikke logisch dat Huzum kiest en die krijgen hem hier even mooi.
Het is voor mij hartstikke logisch dat Huzum kiest om toch weer die kant uit te gaan. Ondanks dat het wel lijkt dat Lemmer de goede beslissing hier in het begin. Dus we zeiden, ja, die winnen voort, die pakken de goede gate en die maakt je daar wat meters goed. Het nadeel is wel, ze komen nooit meer z'n in die hoeken als het Huzumer scootje. En ik het grauwste scootje. Maar Huzum liet het hem toch nog wel weer heel aardig te krijgen. Ja, want je David Lemmer de trooi, hè, die had hem heel mooi kregen. En virtueel leidt hij nou ik weer op kop. Maar ja, dat laatste stukje naar die bopperste tonnen. Maar ja, als die wien onhoudt en die baan die haast met te pakken en te pakken. Ik had ik wel eens mooi maken. Ja, dan tilt het scootje daar gewoon op en bleef hij er maar in zitten. Ja, het ken ik krijgt hij oors om. Maar Lemmer, ja, en knap hè. Gewoon ijskoud bleven. Ze krijgt een paar keer heen en weer. Ja, wat Lemmer heel knap doet, is ze maakt je gewoon hun eigen keuzes toch. En we zien het in het begin, zielen ze dan op elkaar. Het lijkt er nou op dat dat toch valt weer dat ze zo vaak dezelfde beslissingen maken. Want Lemmer die gaat je gewoon voor de meerwin die ze zien kennen. Ze zeggen, wij zien gewoon de rechterkant van de baan meerwin. Wij vertrouwen erop dat dat meer dan genoeg snelheid oplevert om te compenseren voor het verlies van een kwartere route misschien. Dat we het beeld van boven zien, dan zien we wel dat het Huzumer scootje een iets betere hoeken had misschien dan het Lemster scootje. Dus Lemmer hebben we hier onderin en Huzum die krijgt wat heger, maar wel op het plak maar wat minder win. Dus de vraag is nou, hebben we het Lemster scootje die meer win had en die eigenlijk maar een grote bocht eromheen zielen? Of hebben we toch in dat laatste stukje het Huzumer scootje die wat meer win krijgen onder dat kantje en het uiteindelijk, ondanks alle mooie plan van Lemmer, gewoon opredden. En uit dit camera shot ben ik geneigd om te zeggen, het is toch weer dat linkerkantje wat een scootje snel naar de bopperste tonnen brengt. Zielt gewoon op het ton aan. Nou ik weer zien van hoe vier het god mij Grauw en Lemmer is. Want Grauw kiest ik een beetje voor die route van Huzum, maar wel wat leger. Wel wat leger, maar we gaan wel zien dat het kan wel heel hard gaan. En maar zeg eens even hoe groot dat gat is. Wils Lemmer, ja, volle heger, maar wel minder wien had. Ja. Maar het is wel een heel eind, hè? Ja, nou valt hij negatief. Ze zielen ik op het kniepen zo'n beetje, hè? Ja, en ik had hetzelfde gevoel nou een beetje bij Lemmer als het vorige rakje. Van ja, hoe stuurbord, het ziet er mooi uit. Ze hagong, ze zitten in de goede slag. Maar krijgen ze wel op het moment dat die wien een beetje naar rechts gaat. Dat ze een beetje delhoren hadden, zodat ze ook een mooie slag naar de tonnen ta hadden. Dus zielen is aan de ene kant het beste maatje van wat je op dat moment hebt. En aan de andere kant moet je tegelijk nooit denken van ja, maar hoe is het aan? Kan ik wel je weer bij komen? En ja, dat bleef het hele spultje. En daar mat we Lemmer wel het voordeel van het wiel van Jan. Want dat is precies wat ze de oude 2 weken echt fantastisch neer hebben. Huzum. Ik de gongerin. Leidt heger op de tonnen. Ze krijgt ik mooi die vlakte die precies bij die tonnen leidt. De boppen stiert wat meer wien. Nou, gaat Lemmer door de wien. Ja, en dan liekt het wel. Ik weet niet of ik dat goed zeg. Dat kist ook beter iets als ik. Maar het liekt het wel alsof Huzum zelfs een iets knikje in de scoort had om gewoon maximaal gong te maken. En omdat ze al behoorlijk heeg binnen daar is. Ondanks in dit beeld liekt het dat Lemmer er fantastisch uitziet. Toch denk ik, het Huzumer scootje had de gong lekker te pakken. Had een mooie hoek. Zullen net de betiet wat Jan. Dat kwam ik nog een oorscootje aan. Want ja, daar hebben we straks ik mooi te maken. Hè? Dat hebben we van de week ik al eens eerder zien. Dat de koprenners in het achterveld komen. En ja, hier krijgen ze weer ze krijgen ze heel iets mooier, hè, de bob in. Nou weer even aan. Maar het is toch Lemmer. En het is wel Huzum. Maar die krijgt hem nou weer negatiever. Hoe komt Huzum met Lemmer? Maar nog wichtiger. Grauw had deze slag verlenen. Ja, het is, zeg het maar. Ja, bakboord, stuurboord, Lemmer redt het op. Ja. En die zorgt er ook nog voor dat er tussen hem en Grauw nog een extra scootje komt. Ja, het publiek op de kant. Ja, dit is toch fantastisch. Dit is wedstrijd optima forma. De Lemsters in hun eigen Lemsterbij. Wel ingevocht met Huzum, maar zij zielen een gemeterke te volle. Pakken zij nou weer de leiding in de DAI-klassement en ik in het algemene klassement natuurlijk. Dat ziet het al. Een fantastisch cruiserak. Een fantastisch cruiserak. Ze dwarren het aan, ze gaan voor de druk, ze pakken die oren ton naar beneden. Ze dienen het oors dan het vorige cruiserakje. Dus ze gaan leerd van hetgene wat net goed ging in het vorige cruiserak passen ze nota.
En dan in plaats van dat ze krijgen 150 meter onder de kom kregen van het Huizemerscootje, pakken ze eigenlijk met eigen wapens waarom. En daar haast helemaal wat gelijk. We zien hier een gigantisch verschil, eigenlijk voor het eerst deze wedstrijd, tussen Lemmer en Grauw. Ja. Grauw met nog een heel eind. We zeggen ze nou. Grauw hier, hoe stuur wordt in beeld met die mat nog om die tonnen heen. Daarboven gaat de Lemmer nou Boppe Grauwdel. Ja, dit zal ik wel weer een... dit is een flinke tik die Albert Visser u deelt aan zijn neef Douwe Visser van Grauw. Maar nog, ja, de voor Sissingen en de wien wil dat er wat meer wien komt. Dan zal die iets stabieler worden. Maar ja, er kan nog saffelijk gekke dingen gebeuren. Hè? Ja, en mocht het stabieler worden, dan zou dat nou alleen nog maar in het voordeel wezen voor Lemmer natuurlijk. Ja. Want dan is de kans dat er wat geks gebeurt en dat ze... Die wordt steeds lietser. En ondertussen zie je al dat er, wat is het, een uur en een kwartier op de klok staan. Het wordt het echt net zo lang meer. Dit is wel een hele gevoelige heer. Als je op het grauwste scootje zit, dan moet je nou toch wel wat zwaarder beginnen te maken. Wat toch het Leemster Comité op eigen wetter. Ja, die bezielt natuurlijk... Ze hem nou al. Ze shit hem al. Ja, ze hebben een uur zielt het mooi. Maar ja, dan krijgen ze natuurlijk iedereen en alles doorheen. Maar ja... Die man die zal ik, maar ze zorgen dat het goed is. En ja, laten we eens even het Lemster scootje. Dat zo'n lange tijd wezen dat er weer eens een oorscootje als een piepster kampioen wordt. Want de Lemmer is bouwd bij Van der Werf in Buttelsverlaat in Drachten. Ja, de piepsters kom ik uit Drachten, maar het zijn haast altijd de piepsters die kampioen worden. En ja, dat zou ik mooi wezen. En ja, Lemmers toen al 24 hier droeg. Wat een kampioenstitel in de SKS ongeet. De laatste keer een mooi jelle rijden ga als skipper. En zo nou Albert Visser het Joert flikken om nou al op thuiswetter kampioen te worden. Ik denk dat we een explosie op het strand en op het dik krijgen. Maar we zijn er nog net. De wien komt nog van alle kanten. Wiels Lemmer of gijpt. Nou, laten we voor de aardigheid eens even die bemanning opnemen. Want we gaan altijd door de adviseurs. We hebben het altijd over de skipper. We hebben het over het scootje. We hebben het over het warmblemmer. Maar ik ga hier een mooi listje. En ja, dat is Stefan Visser zit aan boord. Jelmer Kok zit aan boord. Jasper Visser zit aan boord. Dat zijn al een soort vissers. Jaap van der Meer. Michiel Oosterhof. Steven Hogeterp. Gjalt Willem Bosma. Jacob Jansma. Hendrikus Kok. Timo Waaier. Jelmer Waaier. Nick Buitenga. Douwe Visser zit aan boord. Willem Pieter Kupers. Harry Amsterdam zit aan boord. Ja, en dan ik nog. Bouke Kupers. Dat is Joert de adviseur. In steef van de eerste weken Harry Amsterdam. Want die de snitsweken. Ja, en dan zal Joert al kampioen binnen. Dan je natuurlijk 2 adviseurs morgen even mooi, of net? Dat denk ik wel. Dan was ze er allebei er wel bij wezen. Ik vind het goed als de bemanning even opneemt. Want zo'n scootje, dat wordt natuurlijk stuurt terug in. Maar die horen meer lieke belangrijk. Want dat er net in de fok loopt, dan komt het helemaal nergens. Dus iedereen had zijn eigen taak aan boord. En ja, als het goed is, dragen ze alle bij om het succes. En zwaren ze er alle voor dat ze in dit geval op kampioenskoers lezen. Krijg ze dat het eigenlijk op elke positie misgaan kan. Dus volgens mij onderschatten we dat inderdaad wel eens. Terecht als het zo is. Dit is een team effort. Je ziet het. We hebben gewoon 4 man aan het werk, maar de scoort. Ik vertel het, als ze alle 4 nou het werk del lezen, dan is Grauw er zo weer bij. En deze bemanning had spanning. Ik de man bij het onderliep bij het zweut, bij de fok. En stel als ze nou vernemen dat er iemand op die boot nou even uit het ritme valt. Wat gebeurt er dan? Ja, dat is de vraag. Dat we juster kreeg ik de vraag van Arjen van ja, zou een coach nou nog helpen kunnen op het scootje? En toen zei ik vind dat moeilijk in te schatten. Maar dat weer wel de momenten dat in ieder geval degene die het eerst bij jou zit, eigenlijk even die coach er al opnemen maat. Die moet even helpen, maar even, joh, hand op het schouder. Precies, het is prima als je even zenuwachtig bent. We snappen het al hier, maar het doet gewoon niet werk. Harde kop erbij. En als je Sunny en naast je hebt, en dan helpt een beetje een ervaren persoon misschien, die had het wat vaker mooi maken. Ja, dat zou dan dat zou heel erg helpen kunnen natuurlijk. En dan binnen de achtersten, daar is Grauw, die is ik om de bopperste tonnen. En het is al een god van, ja, nou een dikke 200 meter mooi Lemmer. Dat is een
Serieus God. Serieus God. Serieus God. We zien wel dat Lemmer inmiddels heel dicht bij Drachten komen is. Dus die varen een beetje de achteruit in. Ze hadden nou ook net zo volle wind, liep het op dit beeld. Dus Huzum komt weer wat in de buurt. Als Huzum wel het tuig hoe stuurboord had. Ja. En Lemmer hield hij nog over bakboord. Ja, en zo'n de Lems dus nou een oren keusmaatje nootje voorop lezen. Dus hadden de laatste 2 keer winnen ze heel resoluut. We pakken de tonnen, we varen naar de wal, we schuren daar meer wien. Schuren ze die wien weer, dan zijn ze ervoor gaan. Maar zo'n ze het ontwarren om de orenkeus te maken. Dan ga je succes gewoon op de ene kant, draai je dan de keus te maken om nou de orenkant van het cruiszak op te zitten. Zoals nou steeds, nou zo op bakboord zielen. Liek het er gast op dat die vlaag, want die kant gunstiger is om de gate te pakken. De orentonnen. Ja, ja. Tegelijkertijd ik de orenwaskoetjes achter hun. Dat wel in het die 2 jurgen, dat zo'n je weer zezen. Dus het bleef moeilijk zezen. Het bleef echt elk cruiszak bleef toch oors blijkbaar. En ja, dit is. We hadden al vaker zo in de banen. He. Het is toch weer heel duidelijk dat zo'n op- en delbaan een verschrikkelijke boeiende baan is. Waar nog altijd een heel soort in zit. En ondertussen wil de noemen ze in het waan rijden op het volgende cruiserak omgaan. Maar ik er even ertussen staan, want dat vergeten we haast. Want er zijn een heel soort orenskippen. 1 Lemmer, 2 Huzum, 3 Grauw, 4e plakje Ljouwerts en 5e Starum. Zo is wat zijn, zo'n het vinden. 8 Snits. En Jochen de Jouwer, 10 jaar de woord, over de hele mannen, die klimt het omheen. En ik lang waar op het 12, maar die, ja, zulke mooie wedstrijden zien laten. En die komt er gewoon ik net uit. Tredje Akrum en op het laatste plakje luidt nou Drachten Jeroen Pietersma. Hier zorgen we de laatste. Lemmer had hem al in het vizier. Lemmer had hem al in het vizier. Ik ging het toch weer een beetje spannender proberen te maken voor de meesten thuis. Want terwijl de zo terecht de stand, de tiert neemt om de stand even op te nemen, zeg ik het grauwste scootje, maar toch wel een heel soort wien van achteren komen. En het gaat tussen Lemmer en Grauw, dat gaat echt in een rap tempo dat minder wordt. En op het beeld dat we nu zien we zowel Huzum als Grauw maar een soort wien naar de tonnen te varen, waar Lemmer in het vorige rondje een heel soort woen had. En Lemmer die loopt voor het mooie toch iets te vieren aan de rechterkant van de baan op dit moment. Waarom zouden ze dan nou daar verkeersen? Ze wisten waar de wind ziet. Ja, dit is, ik wil het net te spannend maken, maar ik denk dat dit heel hut afsnoept van de voorsprong die ze hier. Ze zal Griff nog als eerste beneden komen, maar dit beeld vertekent misschien ik nog wel een beetje, maar toch kan ik me net onder de indruk onttrekken dat het Huzum Scootje een heel soort goedmaker had op Lemmer in de laatste 2-3 minuten. En dan zit ze nou, nog achter de nou krijgt toch Lemmer voor weer de wien en valt Grauw een beetje stil. En die had nou ook wat ooi aan. Die had misschien een beetje meer hele wien. Jawel, maar de fok te loevert, maar nou krijgt Lemmer weer de wien. Ja, die wordt natuurlijk ook wel wat dwong, want ja, daar zitten de achterbleeuwers. En ja, daar was ik net mooi in gevjocht. Nee, dus nu is de vraag, en dat zeiden ze er al in de eerste keer dat ze bij de gate kwamen. Ja, ze moet nou kiezen, als ze die tonnen nemen, dan zit ze achter Drachten. En dat is aan de ene kant een beetje zoer, want dan heb je een achterbleeuwer die misschien in het paard zit. Maar ja, worden ze nou dwong eigenlijk om de keus te maken die ze misschien zelf wel net maken willen. En dan zou het in één keer wel weer een grote invloed hebben dat je zou in het achterrijden eigenlijk in de achterkant doorvaren. En wat gaat er gebeuren? We gaan even opletten bij de gate. Want het zou samen kennen dat de finishvlagen erin kennen. Als we een teach hebben we het wel vaker jongen van de week. Dat, nou ja, het ken qua tijd. En dat is tegen nieuwsgierig. Want ja, we zullen nou toch wel weer een gotje maken. Hè? Zij moeten hier meer afvallen. Ik Huzum. Daar is een boordje. En dit boordje wil we zien. Want hier zal een signaal op jong worden. En dan jouw die. Oh, ja, hier wordt de finishlijn bezig aan het prepareren. Maar dan zou nou ik al haast het schot komen matten. Of het signaal. Of varen we nog een route? Ik ken het, maar. Ja, daar is het. De
toeter voor de laatste slag van Lemmer. Naar de bovenste ton. Wat kan er nou nog gebeuren? Kan er nou nog hele gekke dingen gebeuren? Wat is die slag? Zet er nog terug. De finish leidt erin. Zo dit betekent dat Lemmer onderwijs is naar de titel SKS Koetsjesiel 2022. Rolof, jou steeds mij. Waar wint je? Ja. Als ik het wist, dan zoek ik het zezen. Wat ik wil zezen wil, is Lemmer die is dwong om de oren. Die matten nou eigenlijk de slag die ze de laatste 2 keer net keer na. Omdat ze het naast de drachtste koetsjelijn. Huzum zit daar helemaal net z'n 4 achter, pakt de orentonnen. Maakt het voor het kampioenschap natuurlijk helemaal niks uit. Maar Ek Grauw zal 100% zeker die orentonnen nemen en gokken. Dus gokken, gewoon zo'n groot mogelijk verschil met Lemmers te krijgen. En dan hopen dat zij de goede slag krijgen. En wederom, ik wil het net onnodig spannend maatje. Maar er is een kans. Grauw creëert een split met Lemmer. En een split betekent Lemmer naar de linkerkant van de baan. Grauw naar de rechterkant van de baan. En de rechterkant van de baan is de kant waar Lemmer ze krijgt maar meer wien 200 meter goed maken had. Op Huzum en op Grauw. Wils Lemmer al een tijdje in het kruisrak zit, want laten we dat net vergeten. Er is een god. En Grauw nou om de onderste tonnen heen draait. Lemsters maatje hun slag. Ze hebben hun plan maken, was toen zei. Ze je net gelijk door de wind. Ze ziet je die kant op. Huzum had les natuurlijk van Drachten. Dus die klapt er achterwaai. Ja, en dat is wel goed voor het Grauwste scootje. Want die had ik wel les van Drachten. Maar Sjog eens even een skifting. En wat een prachtige skifting. Ja. Als je dan alles al mooi had, ik zeg, hoe net is het helmhout was te doen. Een enorme wienskifting voor het Lemster scootje. Wat mooi dat we dit plaatsje hebben. Ze hoeven er niks aan te doen. Het is nog even de turbo aan. Het was herenhand die even het scootje, het kontje van Lemmer onderdrukt. En nog het kampioenschap er mooi. Maar jongen. Wat. Maar ja. Fantastisch camerawerk dat we dit shot juggen. Want er in één keer krijgen ze de winsabbot van voren. En dat, nou varen ze recht op de finish zou. En als het nou nog misgegaan had, ik denk dat ze zelfs boven de zuilen van Grauw lezen. Ondanks dat er wel hemelsbreed 100, 200 meter tussen zit misschien. Maar dit weer wel een heel mooi klapje wat ze daar kregen. In die mooi camerawerk van onze meesten. Omroep Friesland, maar wel 6 camera's op het water en een drone erbij. Prachtig mooie beelden kunnen we inbrengen. Ja. En nou, Joet, uit de Lemsterbaai. Mooi Lemmer voorop. En dan kampioen worden. Mooi een overwinning op je eigen water. Nou, we hebben al heel wat mooie scenario's, jongen, van de weekend. Maar dit is weer een fantastische niet. We gingen het door een jongensboek bij Langwarjuster. Maar dit werd ik een boek. Ik moet wel zeggen, ze lezen er fantastisch voor, je begrijp me net verkeerd. Maar de wind zeeg er wel heel licht uit bij de finish. Dus ze mat straks nog denk ik we binnen er net, we moeten het expand houden. Ja, ze moet nog even kniepen, misschien maar wat minder wind. Maar dit stuk, maar ze hebben een knik in de zuil. De wind is 90 graden draait. Ze varen hier hele wind op de finish zou. Ja, hoe mooi wil je het hebben. En dan is het Grauw hier die tuurlijk de oren gate nemen. Dat moet je altijd doen in zo'n laatste rakje. Want dat is nog een enigste kans op niks. Ja, een enigste kans op een overwinning. Maar het zit er op dit moment uit dat wij Grauw had de wien ik net. Toch een beslissing krijgen, Joet. Ja, prachtig ziel. Ik pak even het Scootjesjournaal 22 erbij. Er altijd alle skippers en versissing door wat de staan wordt in het kampioenschap. Nou, Albert Visser zei er dat hij nummer 1 is dit jaar. Dat schrijft er in het var hier al, hè. Dus, dat lijkt het u te komen. En Grauw zit hij als nummer 2 in het klassement. Nou, dat lijkt het ik helemaal uit te komen. Het enigste is hij jouwt je woord een tweede plakje. Dat zal het net worden. Maar hij hier een versissende gave. En Grauw laat je heel stil, hè. Ja, dit is een min lijst. Zolang we net finish binnen is er nog een kans. Maar dit is het Lemster scootje wat eigenlijk recht op de finish zou maakt. We hier het krijgen ook massa traagheid. Ik denk dat ze in die vlaag van ze krijgen zo volle gong maken had dat ze zo naar de finishstraat al zo er geen wind mee komen. Ja, hier zie je het mooi in beeld. Hè. Het is een mooie hoek. Het is een fantastisch plaatje voor het thuispubliek. Ja, het lijkt er wel een boetenboord. Ze hebben wel eens boetenboordmotors aan het helmhout. Hè, om
Omdat scootjes natuurlijk zelfs geen motor erin hebben, zo bewegen ze voort. Dat lijkt wel dat ze er een boordmotor achter hebben. Nou, dat is net weer. Het is Lemmer die de gunstige slag uitzocht had, gewaagde slag ik nog. En alleen maar heger en heger en heger uitkomt. Ze horen me gewoon, ze oscillen de ton nou, want ze weten natuurlijk ook dat hij straks wel wat negatiever komt. Maar ze pakken ze alle hier mooi. Hij denkt, ik ga maar alvast heel dicht bij mijn toespeeldel. Dan kennen ze al heel lang van deze wedstrijd genieten. Ja, nee, hij had gelijk. Ik ben heel benijd. Als hij het zien had, is het briljant. Ik zei, hij is dwongen tot rachten om de oren gate te nemen. Maar daar moet je jou misschien net genoeg credits. Stiekem varen ze gewoon weer een briljante wedstrijd. En dit keer wel mooi een goede start. Dit keer wel vanuit het begin erbij. Op het moment dat het mat. Daaronder loopt de tonnen. Dat is al. Maar we moeten de finishlijn hebben, want die loopt leger. Dus ze zitten zelfs nog boven de finishlijn. Ja, daar zien we in ieder geval de startkorter in beeld. Ja, ze mikken er hartstikke mooi op. Hè. Het grauwste scootje is volgens mij inmiddels zo staan gewoon de rechterkant van het wetter. Ja, en daarmee capituleren ze in het kampioenschap van dit hier. En ze zien gewoon maar een hele romme knik in tuig, hè. De fok is aardig uit. Ze hebben gewoon zelfs meters te volle maken. Nou gaat pas grauw. Ja. En Douwe Visser wordt je ontroond als kampioen. Zal ik blij wezen voor zijn neef. Hier natuurlijk graag oors nog dwaalwol, maar als je al trekt de boppen we de lemsters gaan terug het tuig van Akkerum heen. En Akkerum is natuurlijk nog een achterlissend scootje. Ja, je het lemmer. Ik je een les van orenscootjes. Wees nog een situatie mee krijgen. Is de goede wien. Ja, en dan zien we daar dat ze achter Snits zitten. Dan ben ik gewoon al op het ziende plakje eigenlijk. Een rondje verder. Dus ja. Het is gigantisch hoeveel meters dat lemmer joert. Een wierenkampioen, hè? Absoluut. Als je het zo oudwingen kennen op thuiswetter. En nou juist een beetje ontspanning leiden Lemsters. Natuurlijk maar ze concentreren, maar nou Kes, ja. En Albert Visser, ik ben benijd. Het is net een man die heel erg de dekken eruit springt zoals de Brouwers. Hij is natuurlijk ook al wat ouder. En hier gaat Lemmer op de finishzone. Wij binnen gewoon straks even stil, Roelof, want dit had impact bij de man. Daar komt er aan. Ze juichen al. Ja, het kennen per jongens. Dat weten zei ik. Ze matten nog een paar meters. Het is Albert Visser van de Lemmer. Kampioen 2022 van de SKS. Ja, ik ben even om de gig heen herinneren. En ja, ze verlenen elkaar om mijn hals. Oh, jongen. Anders wil ik niet het zeggen. Maar doe maar. Ja, eerst even die bemanning, Albert. Ja, ze verlenen elkaar om mijn hals. Albert, kampioen. Ja. En mijn eerste plak, dat is helemaal mooi. Dat, ja, eindelijk. Hè? Dat, iedereen, dat wisten we, maar ja, het moet er altijd in komen. Dat, ja, ik ben er nog even nog wennen, maar het is al ook, hè? Het is echt zo, Albert. Hier, het publiek op een kant, die op een pier, die klapt en die wuift naar Albert. Het grutzaal Gidel, de geek komt door. Even verhoren hier op het achterdek. Heid en zoon, Jasper. Wat is dit mooi, Albert. Laat ik het aan de sturen. Zo, jongens. Hé? Ja, maar ja. He. Albert Kupers, adviseur,
Ik zie dat is de bril Audi is vlak voor de finish. Waarom weer dat? Oh, dat is mijn bril van 4 cent. Ik nog ben nodig. Dat laatste eindje. Nee, wat dit is mooi, hè? Geweldig, geweldig. Samen. Zo blij. Op het eigen wetter. Ja, mooi kennen. En we maken de Lemmer zo blij. Absoluut. Je maakt ze alleen maar heel blij. Ik ga nog even waarom wennen, Albert. Ze springen hier de klinken uit het schip, zei Gjalt al. Het is een sterk skip, ja. Het is het sterkste. Ja. Het is de jongste, hè? Dus, en de snelste van die. Ja. God, Albert, wat een wedstrijd hij hem zielt. Ja, ik snap dat ze nog net analyseren was, maar in zo'n beslissende wedstrijd en dan eerste worden, dat is pieken op het goede moment. Ja, onze adviseur die zegt die vlagen heel goed. Vooral die laatste hier, dat was geweldig. Hè? We konden heel weer naar de finish en Joren pakte die orenpoort. En we gingen even terug de midden heen en toen kwam die. Dus als er komt dat we draaien, dan ben we koopman. Dus ja, dat wie dus ik zo. Maar als je voorop leest, dan kan je wat beter kiezen. Als je achterop leest, dan wil je vallen. Kan ik wel eens een verkeerde slag in. Dus, Nou, je hoort net. Je hebt een fantastisch zield. Wat gebeurt er binnenin die? Een heleboel, maar ja, ik ben nooit zo uit. Dat komt straks wel. Dat ik bij de familie ben en ja, dat komt straks wel. En steun hebben ik denk dat we hier wel een feestje hebben op Lemmer steun. Ik denk dat het snel vrijhouden is. Ja, dus wij gaan morgen niet in ziel. Morgen gaan we het sliepen. Dus dat kennen ook. Dus, hey, dit is lekker. Op Lemmer al kampioen en dat mooi Lemmer, dat is ja, geweldig. Dat is een jongensdroom. Ja, precies. Een jongensdroom van Albert Visser. Die het vroeger skippen wie op het dragsterscootje. En doe op een lemmerkaam. Het plak dat er zelfs ik weet het. En hij is een echte lemster. Dat jij kon zien praten. Hij had het ook goeie. En zo wat hinnen. Dus de lemmer is scootjegek. En Albert Visser is daar de oorzaak van. Daar ken ik niks van. Dus, nee, hartstikke mooi. Ja, de kampioen dus van 2022. Albert Visser, het lemster scootje. Even de... Ja, dat wie Geertje de Vries onboord bij de winnaar. Koning Albert de eerste van Lemmer. Jere, voltooid een soort trilogie. Gewoon op eigen thuiswetter. Eerste worden, al kampioen worden. Daai voor... Ja, hoe just dit? Ja, volledig terechte kampioen. Dus tot juster winnen nog mensen die zijn van ja, hoe kan dat eigenlijk? Hij heeft geen overwinning. En je hoort, het moment dat het er echt op gaat, als je dan zo'n wedstrijd op de mat lezen. Hij zei het toen zijn adviseur, dat laatste slagje, ze juggen alles, ze zit bovenop het nijs. Ja, dit is fantastisch voor Lemmer en volledig terecht. En wat een meter zou ze maken, hè? Ja, in de kwarte tijd. Ik bedoel, wij zeggen nou dat er nog gewoon... Ja, die binnen maar krijgt niet vader wie ze raksje. Deze drachten nou bij de bopperste tonnen en ze gingen nog dagelijk door de gate. Dus als nou het is alleen nog in het laatste rakje al. En dus ja, het is... ondertussen hebben wij, denk ik dat... Huzum en Grauw. Ja, nee, die ben ik nog onderwijs. Hè. Die binnen nog net. Dus wat een aldermachtigste knappe laatste slag. Ze kunnen gewoon haast huldiger worden in hun dorp. Voordat de nummer 2 over de streek gaat. Wat een verschil. Ja. Ja, ik ga Grauw even mis. Dus hier Huzum in beeld. Ik ga weer even helemaal opgongen in het interview van de winnaar. Dus ik ga even net zien dat hij al... Even niks meer uit natuurlijk. Het gaat nou op dit moment om deze man, om dit scootje, dit dorp. Had hij een soort ervan, maar blijkbaar terecht. Hier binnen de Lemsters al dwaande mooi de Lemstervlagen in top te hingen. Wils we daar het schotjern voor Huzum. Ja, en hier is het feest. Daar is Huzum. Ik let het net vieren. Een hele knappe wedstrijd zielt. Nummer 2, je het op Lemmer 2, zoals het dan jet. En daar zit onze man Boppen in. Die ik oer de mars jut.
Waar alle orenscootjes binnen en die mooie beelden verzwargd. En hier binnen de scootjes. Dan moet Grauw de hele tijd nog komen. Ja, die komen er nou en dan is het inderdaad. En ze haar gokt even alleen in het laatste kruisakje. En we zeiden wel eens dat je nou maar 1 centimeter verschil verliezen of maar 100 meter. Het is voor de punten gelijk. Ze moesten ervoor gaan. En het gevolg is dat ze eigenlijk een hele goede wedstrijd zielt. Als ze 1 rakje wat minder gaan. En dat is uitstraft. En dat mooi. Dat is op dit niveau. Wat het uitstraft wordt, dan ga je terecht verlenen, de meerdere erkennen. En volgende keer opnieuw beginnen. Maar hier met de hele week oer dat die scootjes dat dicht bij elkaar leiden. Door die nieuwe formule. En dat ze soms van maar een paar minuten van elkaar over de finish gaan. Dit zal wel het grootste gat wezen tussen nummer 1 en de nummer laatste, Joert. Ja, daar lijkt het wel op. Ik denk net dat we dit onder de formule tasco kennen. Dit zijn echte omstandigheden die zorgen dat de ene mooi wien en de oren zonder. Ja, dan gaat het zo ongelooflijk uit. Het zijn de wedstrijden mooi stabiele wien. We hebben mooi schenken hoe groot de snelheidsverschillen echt binnen tussen de scootjes. Deze keer we echt volledig taskreeuwen onder de omstandigheden. En Grauw strijden voor wat ze willen wierden. Bezocht Lemmer het moeilijk te maken zien. Leiden ik even voor op hun. Dus hoe zouden ze het nog even uitstellen? En ja, ik tevreden gedeeltelijk natuurlijk. Maar een tweede plak en dat zal ik kan het net zo snel uitrekenen, maar haast grif hun plakje wezen in het kampioenschap. Ja, ze zijn hier natuurlijk treden. We moeten absoluut net via dat de Huizemus een fantastische wedstrijd zielt had. Maar dit, we hier vooral de punten scherp voor het nummer 1 en nummer 2. Maar dit zal, ondanks dat zij wel een dikke outtrek hebben, maar dit zal wel een hele grote stap wezen naar het tweede plak in het totaalklassement. Ja, en nu is het nog behoorlijk lang wachten voordat de laatste scootjes die route uitmaken gaan. Want we zeggen dat Lemmer die fantastische vlaag hier in het laatste rakje. Maar het lijkt erop dat er maar weinig orenscootjes binnen die win krijgen om even bij de finish te komen. Der Wiert Scott en dat zal voor jou het wezen. Ja, het Ljouwte scootje. Ik een mooie stabiele race hield. Even maar die hele mooie grote winpoester voor opline. Ja, maar die is als vierde eindigen nou. Ja, en Ljout is een scootje die het eigenlijk zowel Juster als Joert hartstikke goed in had. We hadden Joert net zo vol hoorn, we hadden net zo heel vol in beeld natuurlijk. Maar die had eigenlijk maar hele moeilijke omstandigheden. Want 2 hele stabiele, degelijke races deel zetten. Dus daar kiezen ze absoluut vierde mooi, zodat ze mooi hiet. Daar kiezen ze op voortbeduren en vertrouwen uithelen. En misschien kan die morgen nog in vergelijkbare omstandigheden voor een dooiewinning zorgen. En dan is wat zo. Die had ik een knappe wedstrijd zield, want Peker goed starten, altijd aardig waarom zakken, maar die zield Joert ik een van zijn beste wedstrijden. Ja, hij ziet er mooi bij. Ziet er mooi bij het eerste kruisrakje. Hij had toen bij de eerste tonnen toch even een skofje zonder wienlijn, waardoor hij net bij de eerste treien zie het maar kreeg 5e, 6e. En daar finisht hij ik. En daar gaat de vlagen in top bij de Lemster jongens. En hier zo onderwijs om ik de familie even onder borst te drukken. En dan jetten we altijd Albert. Nou ja, de emoties die ze straks wil komen. En we zijn benieuwd als dat ik nog even schenken, want er is erom tijd voor. Want er moet nog sans worden. Ik ben benieuwd. Ik weet net hoe het bij de SKS regeld is. Maar is er bij Jemmeke een tijdslimiet dat skippen binnenkomen, Matten? Ja, bij u is er zeker een tijdslimiet. En die is ik versteld. Die is vaak versteld op 15 minuten. Dus als je 15 minuten na de winnaar bent, dan krijg je gewoon de score DNF, did not finish, dit dat voor. En dan lijkt het alsof de wedstrijd mooi die in has. Dus bij de Tour de France is een variabele tijdslimiet. Dan mag binnen zoveel procent. Bij u is het een verste tiert. En dan had het dus geen simmer om verder te zien. Dan is de wedstrijd gewoon klaar. Ik voor de Zuidwesthoeken. Een mooie race. Dit keer aardig staan horen kennen. Is Zuidwesthoeken op het 6e plakje eindigen. Dan zien we dan toch dat die verschillen heel groot binnen. Maar de plakje is toch wel aardig hetzelfde blum binnen. Achterin zullen we straks nog wel wat meer verschoningen. Maar we zien al lang waar die toch wat van dat tredje, de 12e plakje uitkwam.
Toch ja, dat zien we leverancier gaan op ze het nou achtste in beeld. plakje. Hè? De gebroeders Brouwer. Ja. Ben toch in het laatste rak. Is het langwaar een heel lang in vorm zilt. Die je nou op de finish hoor. Dat zal in het voordeel nog van Heerenveen wezen. Zit in dezelfde lijn. Dus dienstgiftingen en alles zullen ik voor hun net zo volle verhorie. Maar daar is het akkermescoetje dat we daar zo gaan. En die mat nog helemaal. Die mat nog een rondje. En dan hoop ik voor ze eigenlijk dat de winst systeem dat ze een keer heen weer op Del komen. Maar dat ben net de leukste rondjes uit je carrière, denk ik. Ik zag bij honkbal hadden ze wel eens de mercy rule volgens mij. Dat je met die in de wedstrijd heel dik achter staan en houden ze er gewoon mee op. Maar dat, aan de andere kant is het voor het publiek natuurlijk ook mooi. Hè, als ze er toch nog even die scootjes voorbij komen. Je kan even een afscheid nemen van de Lemmer, is altijd het voor. Nou, de Zuiders krijgt wel terecht, hè, dat zo'n Lemster scootje wat dan nou even de kans krijgt om bij de familie langs te gaan. Dat moeten we net viert, hè, want we praten nou een soort door al die rollen op het schip. Maar we gaan net zo vol hoe de mensen die er omheen zitten en de mensen die op de kant zitten, die op het volgschip de boel in de gaten houden, die voor het eten zorgen, die misschien nog wel meer belangrijke rollen gaan werken, het besteden het in je van weet. Het zijn nooit alleen nog de mensen die in beeld hebben. Dus ik snap het wel dat ze naar de kant willen en het vieren willen, maar de mensen die er al hier om bijdragen. Nou. Ja, toch nog even een prachtig mooi shot. Boord om boord. En de Swan. De jonge Jan van Harman Brouwer. Ja, het wordt ook nog een beetje spannend. Tenminste, ik denk het is dat maar correct hoe de finish erin leidt. Het is de gebroeders Brouwer. Harman zijn debuut hier. Al 4 overwinningen. En ja, en nou je het toch in het laatste rak nog aardig naar voren zielt. Want hij had ik even een trekje in de lijn. Ja, zo makkelijk is het net blijkbaar om naar voren te zien. Nee, en dit lid ziet ze toch net daar. Die drukt hem wat heger. Ik denk dat de beide man dit beeld heel graag gaan doen op oorplak in de wedstrijd en voor het kampioenschap. Maar ze zullen het even mooi zanden en achtste plakje ervan moeten. En ze zijn natuurlijk ook normaal gewoon in strijd voor dat derde en laatste podiumplakje. Dus wat dat betreft zit er nog wel wat op het spel voor deze twee. Ja, want het is wel een gotje. En 34,6 voor Langwaar. En 40,9 voor het Veen. En Veen snoepte dan in je puntje aan, joh. Een puntje hoor. Dus, maar ja, treden, het is toch het podium is toch altijd wichtig. Daar gaat het Veen. Dit zal Harmen net beslagje. En dan noteren we Sietse Brouwer. Mooi de Gerben van Maan. Het wordt ik al eens even voor zijn. Heerenveen op het zandenplak. En daar zal het Scott Yilde voor Langwaar. De jonge Jan. Ik ga hem net jet. Ik ga hem net jet. Misschien moest hij laden. Maar hij nog een rondje. Dat zit dan net weer wezen. Nou. Ik weet toch dat er zo'n goede slag maken hier, maar we zullen zien. Straks zal de turen naar Degje-Snits. Onderwijs misschien een joggende plakje. Ja, en ik hier ze tipt als winnaar voor de tiert. Ik dacht nooit 2 resultaten, die zetten het even om. Maar wij gaan even een keertje, want die is bij de ontroonde kampioen Douwe Visser. Ik ren naar Douwe Visser van Grauw, het Grauwste scootje. Ja, dit is wedstrijdzielen, Douwe. Ja, en een beetje tommel de laatste. Ja, wij zeggen het wel, maar we konden er net meer heen. En we gingen voor die oren boei kozen. Ja, Lemmer die pakt hem op. En het geluk van de kampioen, hè? Net zeuren. Ja. Ook wist er alles van. Ja, daarom. Nee, ik denk een hele mooie strijd nog. En het weer spannend tot die grote windshift die erin kwam. En wij hier de eerste mooi naar die orenboei daar. Ja, toen draaide de zaan, toen weer wel te let. Dus hadden we alles of niks. Nou ja, dat werd dan niks. Daar kerst ik net voor. Maar maak het net uit. Ze hebben wel nog zield en een terechte kampioen.
Absoluut. Het is die neef. Daar heeft zelf 3 kampioenschappen op Riegen meemaken, de Aroen kampioenschappen. Ja, nou maar die titel dus uitstaan on die neef. Nou, dat zijn mindere zaken toch? Ja, wij kennen elkaar alles kofke. Hè? Dus we hebben wel op mijn scootje samen zield. Dus als ik hem dan toch houden aan moest, in dat moment dat zie je er rond te komen, dan mij alle liefde doen Albert. Ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig voor Lemmer. Voor de ploeg, een hele goede ploeg. Scootje, bestuur, alles super. Nou, ik denk dat we een heel groot feest krijgen in de Lemmer en misschien de Pim Muntjes ervan. Is erin? Ja, dat is tuurlijk in ik erin. Ja. Tenminste, ik weet niet wanneer dat ze het hebben met de boel oprommen. Maar daar gaan wij wel heen. Dat wordt wel mooi, maar het is het feest in de Lemmer. Ja. Nee, ik vind het prachtig. Dus die is het tweede. Mooi grote voorsprong op Traaien. Maar theoretisch is het nog mogelijk dat je hem nog, waarom zak je nooit tweede plak en dat lang waar nog tweede wordt. Zielst er dan morgen nog om? Of zou je van, we zien wel hoe het komt? Nee, dat maakt het me niks uit. Nou, er is één plak wat telt en die is al verzijn. Dus wij gaan morgen gewoon een mooie wedstrijd varen. Krijg als je trouwens, ja, dat weer alleen nog jammer dat hun direct achter de zon kwamen. Maar wat is Stodien? De ware kampioen. Nee, helemaal terecht. Helemaal prima. Ze hebben echt het heus rond van het hier. Wij kwamen een paar keer iets te kort. Nou ja, dan ben je alleen maar in je 2 kampioen. Nou, hoe mooi wil je het hebben? Morgen nog een mooie wedstrijd. We zien die morgen weer. Mooi waar, mooie wedstrijd. Hoop ik ietsje constanter winnen als Joert, maar schitterend. Ja. Hele kampioenschap vind ik al geweldig trouwens. Hè. Prachtige pot. Joert ik weer. Dus genieten. Ja. Absoluut. Genieten deze weekend van het SKS Koetsiesielens uit Douwe Visser. Het is de kampioen die zijn titel uitstaan maakt. On zijn neef Albert Visser. En dat dochter heel sportief. Ja, daar is het schot van Jenne Wout. Ja, daar ken ik mee, jongens. Bij ons sluiten de Wurden van Geertje. Heel sportief. Had ik al 3 kampioenschappen op rij woon, al 6 keer in totaal. En dan, en nog strijden. De tweede plak, dan doe je het net verkeerd. En we hebben ondertussen al even een oerzichtje van de eerste zon. Want we hebben alle tijd om een klassementje op te maken. In zoveel tijdsverschil tussen zeggen. We jureren Joet, De Lemmer, Albert Visser, Manuel, kom je nog een punten krijgt hij erbij. En is dus kampioen. Huzum op het tweede plak. Grauw is Tretswurn. Op het 4e plak Joet Ljouwets. 5 woord zijn en 6 de Zuidwesthoeken. En op het zande plakje het Veen. En daar zeggen we, ze krijgt even een nuivere finish even tussen Langwar en daar wie weer schat en Langwar. Want Langwar is nog even, moest nog een keer opnieuw even een rondje maatje om de finish te hellen. Oh, ben ze boven de finishtonnen langs gaan? Ik denk dat ze boven de finishton langs gaan binnen. Dus, maar ze zijn wel op het 8e plak uiteindelijk eindigt. Ondertussen hebben ik snits binnen op het 9e plak. We zeggen Jenne Wout al. En ik, de hele mannen, is ondertussen al aan het sketten. En nou druppelen ze in voor in binnen. Nou, het is voor u verschrikkelijk makkelijk om bij te horen in welke volgorde ze vinden ze. Want er zitten enorme gaten tussen, Rolf. Hè? Ja, het verschil is gigantisch. Het Akkermerscootje hebben we nog even net in beeld zien, maar die zeggen we kregen, toen moesten ze nog een rondje. De wien is wat naar links draait, dat scheelt, want dan is het laatste rakje in ieder geval net een kruisrak, maar kun je de rug met daar. En ja, dat is toch wel het jammer van deze omstandigheden. Ik denk dat we een hele mooie wedstrijd zien hadden die om het kampioenschap ging. Dat maakt het een hele hoop goed. Dat maakt het zo'n wedstrijd natuurlijk heel intens. Maar ik denk dat ik wel een soort scootjes binnen en een soort skippers binnen die denken van nou, dit is weer net zo'n leuke middag. Je wordt minder lol gewoon dan de oude weken. Dat zou me net verbazen. En daar zien ik de jouwer over de streek komen. Ja, die had dan toch niet het laatste rakje weer aardig wat verlen. En die komt als 12e over de lijn. En dan moeten er nog een paar scootjes binnenkomen. Ja, waar en dat is Drachten nog. En Akrum, die is ik heel dol aanzakken. Ja, en we zien het nu ook bij de finish. De wien is weer helemaal voort. Dus we alleen maar een kwartier, 20 minuten de lijn, maar een knik in de zuil. Vol gas op de finish afvat. Is het nou het scootje van Drachten dat gewoon nog weer een slagje maatje maakt die even zonder wien lezen. Ja, dat is wat ze zeiden. Als je een keer voorop lezen, dan wordt het leven een stuk makkelijker en dan liep het ik mooi te zitten en dan heb ik de opties en dan heb ik de keuzes.
En dat hebben we wordt in optima forma jongen eigenlijk. Dan komt Drachten op de finishhoorn. Jeroen Pietersma. En dan is Akkerum nog een heel eind voort. Maar die zit wel. Nou, die had eindelijk de gunstige slagpak die Lemmerik had. Maar ja, dat komt te laat. Hier is Akkerum. Ja, hier is Drachten. Akkerum zit erachter. Ja, hier is weinig handen omheen op het weinig dek. vreugde onboord. Het trekjende plakje voor Drachten. Ja, en dan hebben we Akkerum dan het eerst in beeld. Hè. Ik hier daar toch wel wat meer van verwachten. Is het een 4-6 hier of zo? Dat het Akkerum een scootje in een keer een mooie uitslagendel zetten? Of? Akkerum had nog een heel oud tuig. Die had het skip wel onpast door de formule, maar het tuig nog net. Dus ja, die zal dit hier eens een beetje oerslaan als tussen hier. Had ik wel een paar keer toch, toen ik wat hudder waaide nog wat Sjen lieten kennen, ja, dan kan haast wat minder les van die kantometers die het mist. Ja. Ja. Maar ja. Maar als ze dat tuig onpassen deze winter, dan alle kansen bevalt die weer bij te wezen. Ja, dan geven wij nou nog even Wiels Akkerum nog wel finishen. Maar toch hebben we even al de tussenstand opmaken van de nummers 8 om te mooi 14. Langwaar is het 8e worden. Jurgen Snits, Sinje Jennewoord, Alve de hele mannen, Tolve de Jouwer, Tredje Drachten. Ja, en Pieter Meter, die mag nog finishen. Dan jouw we Akkerum alle tijd om rustig naar de finish te gaan. Ik sluit je rouwen. Roelof gaat nog even in het Nijpeteer. Boppen mooi Arjen de Boer. Hoe deze toch zinderende dag op de Lemmer. Waar de kampioen SGS 2022 bekend worden is. In dag voor de finale. En dat is Albert Visser van Lemmer. Maar we hebben morgen natuurlijk nog een mooie wedstrijd op Snits. En dan ben ik er weer. En ik zou zeggen van mijn kant tot morgen. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Net zeg ik dat het niet meer doet helpen. Deze droomwereld gaat worden van mij.
Albert Visser gaat voortaan door het leven als koning Albert I. Want de Lemmer pakt voor het eerst rond 34 hier de kampioenstitel van de SKS. De laatste keer wie in joggetje 88. En wat hebben wij, Roelof, een fantastische wedstrijd jongen. Ja, nou, het is de hele wedstrijd hebben we het gewoon over de twee kampioenskandidaten. Ze hebben allebei een heel hoog niveau op de matlijn. Maar uiteindelijk een terug te winnen. Ja, wat wil je nog meer op dit wetter? Ja, wat doet dit mooi dilemma? Kies er een voorstelling van maatje? Nee, zo lang eindelijk werd eens een keer de SKS-titel. Ja, Albert die zei al van, ik kan er net van sliepen. Ik dream ervan. Hoe is dit voor een dorp als de Lemmer? Ja, ik snap dat wel. Want het wordt natuurlijk mooi elke keer dat het langer lien is, wordt het zwidder en wordt dat grutter. En dan krijg je soort dan dit hier, soort dan dit hier. Want we hadden ze best wel vaak de laatste jaren als een van de kandidaten opschreeuwen. Ja, en dan kom je steeds verder in zijn kampioenschap en dan wordt die druk nog grutter. Nou moet het toch wel echt. En dan ben je bij je eigen publiek. Mooi moeilijke omstandigheden. En iedereen zei, je had nog net een wedstrijd wonen, als je dan dit levert, ja, dan ben je absoluut terug kampioen. Ja, een die-oefening op je eigen thuiswetter en kampioen. En hij zei ook, want hij wil natuurlijk wel zenuwachtig, want hij doet al zo lang mooi onder de SKS. Ik als skipper. Het is nog nooit slagen. Zijn beste eindklassering is een derde plak. En dan nou eindelijk. Wat zult er nog van die jongen afvallen? Ja, nou, het zit toch in je hollen. Het is mooi, het is leuk om mooi te doen. Het is al een eer om skipper te wezen. Maar dat hij nou in hier dat zien, dan is het leuk om een keer te winnen. Fantastisch. En dan komt toch die vraag, het zou toch mooi wezen om een keer zo'n kampioenschap te winnen. En daar vertelt natuurlijk ik hoe langer dat wordt, hoe meer dat je dat eigenlijk wil. Ja, en er is maar één die het kent per jaar. We zeggen ze wel eens van ja, mooi, maar er wordt maar één kampioen van de vietje. Dus ja, net uitstellen tot volgend jaar. Ik ben hartstikke blij voor hem dat ze deze kans pakken. En ik denk dat het voor Lemmer, nou ja, we gaan het zien, we jerden het al een beetje tijdens het commentaar. Zo nou, dan kon ik Ilke, die naast me zit, haast net verstaan. Omdat je gewoon het commentaar van het stroom en van de boordjes jerde. Ja, dat is fantastisch natuurlijk, dat het zo mooi leeft. Laten we de die-uitslag er gauw even bijpakken. Want dus, ja, de die-winning wie dus voor de Lemmer zij winnen. Maar 0,9 punten krijgen ze erbij. Voor Huzum, echt heel erg knap. De Huzumers. Dan Grauw, Fjouwer, Ljouwert, 4 voor het zijn. De Zuidwesthoeken. En daarachter Jereveen en Langwaard. Dat is natuurlijk nog de strijd om de derde plak. Maar Jim hebben we eigenlijk constant, en wij met de camera's vanzelfs, ja, de Lemmer en Grauw. De Lemmer en Grauw. En de eerste slag wie? Voor de Lemmer. Ja, nou, we hadden natuurlijk Juster al zijn en Joert ik weer. Lemmer rint hartstikke goed. Lemmer maakt hartstikke goede keuzes. En wie het krijg ik van de bemanning zelf. Ja, we zeggen het, we zitten erop. Maar het weer te vaak om weer om te komen. Het weer elke keer weer vanuit die achterruim. Fantastisch knap. Finish je tweede, finish je derde. Dan zou je toch van ze maar te beter starten. Dan wordt het een stuk makkelijker van. Als je daarin je kan lezen, wordt het leven een stuk makkelijker. Ja, en Joert weer perfect. Ze hebben een goede start, ze binden erbij. Ze kregen hier dat eerste voor de winstrakje in. Ze zelfs nog een beetje pech. Dat die oorlogscoetjes mooi meer wien van achteren. Dat het toch weer even spannend wordt. Ja, dan willen ze weer inhalen terug Grauw en dan komt Huzum er nog weer bij. Dan komen die er weer bij en dan kreeg je het zilt toch net en mooi het dan echt net. En voordat je het weet, ga je zanggedacht in. Maar niks van dat alles. Ze hadden de kop erbij, ze hadden logische keuzes maken. Ze hadden de goede gate elke keer. Heel volle geduld, straalden ze uit. Ja, en dat laatste klapje, dat wie een soort van... nou, inderdaad, een soort van lift naar de finish. Maar wie de allerlaatste klap, hè? Dat wie fantastisch natuurlijk. Nou ja, dat is voor hun heerlijk, want dan je vielen dat het scootje op gang komt. Je vielen hoe rond die win inkomt. Je sjuggen de finish rocht voor je. Ja, dat is volgens mij als je daar 2 minuten lang gewoon van genieten kan. We pakken het eindklassement er even bij, want het eindklassement zit ook op kaart. Ja, de Lemmer zit nu op 24,9. Er moet nog 1 wedstrijd zield worden, maar omdat de minste klassering van de Lemmer, dat is 8e, er komen er maximaal 8 punten bij. Dan komen ze op 32,9 en Grauw zit nu op 23,7. Dus de Lemmer kampioen is net maar in te helien. Grauw 23,7, dan Langwaard met 43,6. Ja, die zoen misschien nog van een stunt zwaardige kinderen om toch nog beslag te lezen op het tweede plak. En Jereveen daarachter nog op het 4e plak. Die zoen misschien ook nog op het podium komen kinderen. Ja, dus ja, je zoen deze kinderen, de kampioen is bekend. Er valt eigenlijk, ja, er is niks meer om van te ziel, maar zij is het net. Want er moet natuurlijk morgen nog zield worden. Ja, er moet nog zield worden en er zit sowieso natuurlijk nog een die-winning op het spul. En dat zijn we al vooruit. Dat blijft mooi. Ik al is de kampioen bekend. Als je een die-winning pakken kan, dat is gewoon fantastisch. Ik kan me voorstellen dat een tweede en derde plakje in het eindklassement wat minder waarde had. Misschien dat het voor Harmen van Langwaard nog wat meer waarde had. Dat hij denkt van ja, maar wacht even, dit is mijn eerste seizoen. Hoe mooi is het om te zeggen dat je op het podium staat. Dus die wilde nog wel even voor gaan, denk ik.
Sietse misschien Van Heerenveen, ja, bij Sietse daar valt het wat op, want die is een paar keer tweede west en dan viel dit als een verlies. Ja, dat zoek ik in. Ik denk dat het voor Sietse net zo voluit maken dat hij nou tweede, derde of vierde wordt. Ik denk dat hij echt wel zijn eigen inmiddels op dat kampioenschap had. En dat is wat we krijgen zijn. En dan ga je 3 keer tweede. Ja, dat begint op die schouders te stapelen. Want dan wil je toch wel een keer winnen. Dus de vierde keer lukt het dan net. Ja, en ik hoop van harte voor hem dat het net 33 keer wordt zoals bij Lemmer. En dat denk ik net, want ze hebben een fantastisch koetje en een fantastische ploeg. Maar ik kan me wel voorstellen dat hij oors in de wedstrijd zit. En voor Grauw geldt hetzelfde natuurlijk. Dat je 3 keer kampioen binnen. En hij zei het al in zijn eigen commentaar. Dat je nou tweede of derde worden, dat zelfs net zo voluit maatje. Nee, hij is ontroond, Douwe Visser. En hij mag nou de erelid onze neef Koning Albert. Ja, zo nemen we hem nog maar even. Hè. In elk geval het komende jaar Koning Albert I. Ja, en dan nog even, want ze houden elkaar in de gaten. En dat is ook logisch. En ze zien het eigenlijk onder een touwtje. Maar hier in de gate, op een gegeven moment, dan lieten ze elkaar los. En daar sloeg eigenlijk de Lemmer de slag. Ja, de allereerste keer kwam Grauw heel goed uit de gate. Toen hingen ze wel dezelfde, maar dat kwam voor Grauw eigenlijk hartstikke goed uit. De laatste 2 routen, wie het Lemmer die eigenlijk van het standaardbeeld uitging. We zien in de eerste paar rondjes dat de slag nooit gemaald had. Die betellen behoorlijk uit, dus voor het stroom langs. En dat verloren wat. Er kwam wat meer wien op de rechterkant van de baan. Dus wat meer rechts langs Lemmer. Ja, en zij waren eigenlijk de eerste die daarvoor waren te gaan. De eerste keer pakte dat nog net helemaal goed uit. Dat weer de slag werd Huzum fantastisch van de treden uit het eerste plakje ging. En de tweede keer passen ze daar een beetje op aan. Gingen ze net helemaal hier naar de Volta. Maar incasseerden ze die winst iets eerder. Ja, en dat is knap. Dan ben je er dus mee bezig. Dan zorg je dat je leren door de wedstrijd heen. En dan is het alleen maar respect voor zijn overwinning. Ja, dan pakken ze de overwinning. En dat jouwt misschien het kampioenschap toch nog krijgt even dat extra beetje glons. Dat je toch nog een overwinning hebben. Ja, dat denk ik wel. Voor mij maakt het niks uit. Ik zei het juist ik van ik zal nooit een wedstrijd winnen. Het gaat om die constantheid. Maar ik kan me voorstellen dat er wat scorebordjournalistiek is. Die zei van ja, maar wacht even, hoe kan zij nou kampioen wezen? Ze maakt de korte metten mooi. Dus die heeft gewoon een 0,9 achter hun namen. Dus ja, en terecht. Ik bedoel, eigen wedstrijd, zo'n wedstrijd. Ik ken het vaker nog zeggen. Dat is gewoon sterk. De Lemmer is kampioen. Tiegetank, Roelof, van die analyse. Ja, wij weten het. De kampioen van de SKS 2022. Dat is dus de Lemmer. Zij ben net meer in te herjen. Want morgen wordt er nog zield. En dan wordt het voor Koning Albert I. Ja, één grote ereronde. En ik van die wedstrijd op een snitsen maar de allerlaatste wedstrijd van de SKS. Wedstrijd nummer 11. Daar doen wij vanzelfs verslag van. Morgen, kwartier voor 12. Daar ben wij er weer bij. Ik zou zeggen, ontan, in snits. Dag. Het vierleppen, dat jost bij Omroep Friesland. De hele simmer jost de beste sprongen op uw extra livestreams. Het twakkampje in de Hollanders, het Koningsleppen, de NFM en het NK. Omroep Friesland, die is erbij. Sjog het op omroepfriesland.nl/vierleppen. En